Goedemiddag en welkom vanuit Snits hier op de Snitse Mar voor de finale dag van het SKS kampioenschap 2024. Nou ja, finale dag. We weten natuurlijk al dat Grauw de winnaar is van het kampioenschap. Douwe Visser fenomenaal zield rond de 2 weken en hij is de terjochte kampioen. Maar hoe komt de rest van het podium eruit te zien? Dan zijn we het nou over mooie Jeroen de Vos. Dag Jeroen. Hoi. Hoi, goedemiddag. Ja, eventjes nog over Grauw. Douwe Visser, fenomenaal. Wat vies je van die prestatie? Voor de 8e keer kampioen van de SKS. Ja, het is super knap. Het is een beetje à la Marit Bouwmeester. Hè? Gewoon de laatste dag niet te hoeven zeilen. Dus dat is gewoon knap. Hij zit echt bij de allergrootste van de SKS. Ja, ik denk het wel, ja. Ja, zeker. Als je het op die manier wint, dan win je het goed. Dan win je niet met een beetje, maar dan win je het gewoon dik. Dus ze zeilen hier nu met een prachtig gevoel. Ze gaan een mooie wedstrijd maken, maar ja, het hoeft niet meer. Nee. Dus ze gaan gewoon heerlijk zeilen. Dus ja, dat is mooi. Dat is een mooie manier om te winnen, ja. Ja, is dat zo? Ja, wat ik leuk vind is zo, dat het echt nog omkomt op de allerlaatste wedstrijd. Ja. Dat is toch eigenlijk voor het publiek echt volle spannender dan? Ja, voor het publiek is het spannender, maar je ziet nu ook dat in het zeilen, overal Olympische Spelen, worden er allerlei manieren voor gemaakt. Een medal race die dan dubbel telt, of met het kiten had je zelf een soort knock-out fase. Ik vind dat niks aan. Kijk, met zeilen heb je een keer een slechte wedstrijd. Dus Grauw deze week ook overkomen. Maar voor de rest hebben ze echt als beste gezeild. Wat nou als die slechtste wedstrijd vandaag was geweest voor een wedstrijd die dubbel telt? Ik vind dat niet een goed systeem. Het wordt wel gebruikt, maar ze hebben gewoon terecht gewonnen omdat ze gemiddeld over alles het beste gezeild hebben. Dus dan is het deze wedstrijd niet spannend. Maar dat komt juist omdat ze het daarvoor zo goed gedaan hebben. Helder. Nou, proficiat ik nogmaals voor Douwe Visser van Grauw. Ja, het waar. Want ja, het zijn hele andere omstandigheden als Juste. Juste ziet er een behoorlijke poester mee wien. Het is nou wat, nou ja, het hoort nog net echt door. Maar goed, we kunnen er al hier theorieën op loslitten. Er is er maar één die het weet. En dat is Jan Jonkman. Nou, het bloed vanmiddag gelukkig droeg. Een centje Utentro erbij en er komt een wind te staan. Uit het noordwesten, dat naden wij en die is matig. Een kreeft 2, heel goed een kreeft 3. Je kunnen eens even wat vlaagjes hiervan wat meer in zitten. Dus weer alle ingrediënten voor een prachtige zielerij. Nou ja, Sageer Vergent. Op een meet worden de prijzen verdeeld, maar dat geldt goed alleen voor de tweede en de derde prijs. Ja, want dat zouden we niet krijgen, want de nummer 1 die is dus al bekend. En de podiumplakken, 2 en 3, dat wordt nog razendspannend, hè? Ja, die zijn allemaal 1,8. De 2 en 3 is geloof ik 1,8 en 3 en 4 is 2,5. Dus dat zit heel dicht bij elkaar. Er kan er van alles gebeuren. Dat wordt interessant. Zeker, zeker. Nou, we hebben even de top 4 even op een rietje gezet op een kaart. Dan weten we dus dat Grauw 26,8 heeft. Dan komt Jereveen met 26 Njochen. Lemmer 28 Zoon. Ljouwert 40,8 en Snits 44,8. Het got tussen de nummer 2 en de nummer 4, Jereveen en Snits, is maar zo'n Njochen. Ja, leuk. Ja, en dan, hè, want dan let je dan constant op elkaar. Want ik kan me indenken als skipper, je let op de concurrentie. Je let altijd, je wil weten waar de concurrentie luidt. Maar één concurrent kun je misschien wel in de gaten houden. Maar kun je 4 skipper in de gaten houden? Nee, dat lukt niet. Je kan ze in de gaten houden, maar je kan er niks mee. Dus ze moeten hier gewoon de beste wedstrijd zeilen die ze kunnen zeilen. En ik zat net achterom te kijken. Het eerste kruisrek is heel krap. Dus daar gaat gewoon een hele hoop gebeuren. Dus je moet gewoon zorgen dat je als beste van die lijn komt in een goede positie. En dan op dat moment even niet naar je concurrenten kijken. Op een gegeven moment dat er een bij je in de buurt komt, kan je daar weer rekening mee houden. Maar op het moment dat ze een andere kant op varen in een kruisrak, ja, ik kan er maar één volgen. Ja, niet kijken, hier heb je de marifoon. Grauw, Douwe Visser voor het eerste kruisrek. Echt te liets en te smel. Ja, heel kort is het. Het is echt heel kort. Ja. Ja, dus je gaat of bij het schip zitten en dan ben je als bakboord als hoogste. Maar ik hoop dat ze de lijn er een beetje scheef inleggen. Dus dat je bij de linkerkant van de lijn, de pin noemen we dat je wat voordeliger ligt. En krijg je daar schepen die er ook gaan starten. En dan zou je ruimte voor de wal kunnen vragen. Je kan hier onder de wal kan je hem zo bezeilen naar de boei. Dan zit je wel over stuurboord, maar ja, dus het wordt interessant. Ja, we zitten hier eigenlijk bij de eerste tonnen zitten we op de eerste rang voor ongelokken. Nou ja, zo wil ik niet zeggen, maar hij ligt zo dichtbij bij ik kan het niet zien op de tv, maar bij de baanbegrenzing waar wij ook bij liggen, dat als er een bakboordschip aankomt en je komt over stuurboord aan en je moet overstag van het bakboordschip, dan zeil je een lengte verder en dan zit je al bij de baanbegrenzing. Dus dan moet je ruimte vragen aan het bakboordschip om weer terug te gaan. Dus het wordt een interessant, als we hem daar laten liggen, wordt het een interessant hoekje. Ja. Ja, maar waarom doen ze hem lezen? Ze kunnen hem toch echt nog verslepen? Nou ja, wij stonden er net met elkaar naar te kijken. Kijk, hoe het meer is een groot lang rechthoek en de wind staat er schuin in.
Ja, ik noem het gekke woord gate. Die zou ik erin leggen. Want dan kan je een inwindse helemaal daar onder bij Te Herne iets omhoog. En de onderwind in de andere hoek van het meer. En dan heb je een gigantisch lang kruisrak. Was het nog even hoe dat Lietse kruisrek werd Douwe Visser dus oerbegoen. Ja, maar Douwe Visser hem nog trok hoe mooitje, want die is al lang en breed kampioen. Nou, ik vind het wel leuk dat hij dat doet. Want het is gewoon belangrijk voor een goede wedstrijd. Ja. Dus het is een goede zaak dat hij dat eventjes meldt via de marifoon. Van de morgen trouwens, hier wij ook weer een gesprek. Geertje wie dat. Die hier natuurlijk een gesprek, die vond de wedstrijdlier erop. En dat is Theo de Groot. En ja, die wist toen eigenlijk nog net van wat voor route ze in de inline zoen. Het eerste wat we doen is afwachten om te zien wat we echt krijgen. Hier wat we nu hebben, daar binnen uiteindelijk verwachtingen. En voordat het 12 uur is, kan er best nog wel wat verwachtingen naar achteren of naar voren komen. En dan, wordt het de Zonglass of toch de bekende gate? Wij zoeken heel graag de op- en delbaan van willen, maar de gates als je neemt. Is zieltechnisch het mooiste, de skippers willen het graag. Maar wij moeten hem wel managen kennen. En als we in een situatie komen dat de wind heel erg krimpen gaat, ja, dan moet uw team dat wel bijhouden kennen. En dat laten we even bepaald wezen in de mogelijkheden uiteindelijk van uw team en de weersomstandigheden die bepalen wat we doen gaan. Ja, dat zei de wedstrijdleider Theo de Groot. Ja, Jeroen, hij zei het zelf van, ja, de skippers en wij willen zelf ook heel graag een op- en delbaan. Maar we willen het wel managen kunnen, want zij zijn er benauwd voor dat de wien krimpt. Ja, en dan is het net meer in de hoorn, dan is het net meer in de gaten horen. Wat bedoelt u daar krijgt mooi dan? Nou ja, als de wind draait, dan moet je die baan mee laten draaien. En dat is bij een gatebaan is dat wat ingewikkelder dan bij een zandloper. Maar bij een gatebaan, als je hem bovenin verlegt, moet je 2 boeien verleggen. De innenwindse ton en de uitlegger. En ook de gate zou je moeten verleggen. Dus het is gewoon ingewikkelder. Dat snap ik. Maar uiteindelijk krijg je gewoon een betere zeilerij door. Toen gisteren gebeurde het ook, was prachtig mooie wind. Maar bij de eerste innenwindse ton, zo'n veld smeert zich heel erg uit. Voordat ze bij de ton zijn, is de afstand tussen nummer 1 en nummer 14, laten we zeggen, 7 scheepslengtes. Ik verzin even wat. En na die tonronding is het 14 scheepslengtes met nog wat ruimte ertussen. Dus dat is een straatlengte, weet je wel. En dat is gewoon zonde. En bij een gate kan zoiets splitsen. En dan hou je het veld veel dichter bij elkaar. En er zijn keuzes te maken, zowel in de aanwindse rak als in het voorwindse rak. Dus daarmee wordt de zeilerij veel leuker. Ja, Vister en ik dat binnen de SKS het nou één wedstrijdcommissie, die voor alle wedstrijden dan de basis. Ja, dat weet ik niet. Ze moeten er gewoon een mooie baan in leggen. En daar heb ik een mening over. En andere mensen ook hoor. Dus daar kan je op verschillende manieren in kijken. Maar ik vind zelf een gatebaan, er zit gewoon veel meer in. Ook voor de wind. Nu heb je gewoon een halfwindse rak waarin je feitelijk achter elkaar aanzeilt. En dan wachten tot het volgende kruisrak. Dat is gewoon jammer. En in de voorwindsrak kan je ook aanvallen en verdedigen. Maar ik denk ook wel dat elke niet het thema eens is. Alleen als ze het waren dus nou net on, omdat ze denken dat ze het managen kunnen als die wind krimpt. Ja, kijk, dat is zo. Kijk, als de wind beweegt, dan moet je daar de baan op aanpassen. Maar als het kleine beetjes zijn, kan je dat best wel snel doen. En als het grote beetjes zijn, en dan kunnen ze bij de SKS gooien ze een andere boei in. En dan zeggen ze, we hebben nu een blauwe boei en daar moet je nu naartoe zeilen. Dat is ook een mogelijkheid. Van de morgen wienen we bij de routebespreking. En toen zei ik de wedstrijdleider van, ja, we weten nou nog net welke baan het wordt. Dat bepalen we pas op het wetter. Is het echt lastig voor de scootjes en voor de skippers, dat ze dan al op het wetter lezen en dat ze dan nog altijd net weten wat voor route het wordt? Nee. Die kijken gewoon naar het schip. Dan heb je gewoon tijden voor, dan moet er een bord op staan. En dan Het startschip, hè? Startschip, sorry, ja. En dan weten zij, baan B, dat is de zandloper stuurboord om, die ze vandaag zeilen bijvoorbeeld. Dus, en dat is heel goed, want daarmee kan het wedstrijdcomité ook, en die heeft echt geen makkelijke taak natuurlijk, op inspelen op wat er gebeurt met het weer. En als ze dan bedenken, het verandert, dan kunnen ze een andere baan erin gooien. Dus dat is heel goed, ja. Maar ik denk van misschien moeten ze van tevoren, zodra ze weten welke baan het wordt, maar je een bepaalde tactiek bepalen. Of dat gebeurt eigenlijk net. Nee, je gaat kijken nu als bemanning, waar zit die wind? Waar zou een goed rak kunnen zijn? Op die manier ga je er naar kijken. En als later de baan komt, dan pas je dat toe op die baan. Dan nog wat oors, want het podium, dat wordt volledig bepaald. Hè? Ja, maar Heerenveen, Lemmer, Ljouwert en Snits, de plakken 2 ontemooi 5. Ja, hoe moeten die mensen nou aan zijn zielen? Het wordt echt de laatste wedstrijd voor Albert Visser van de Lemmer, die neemt Auskiën. Ja, hoe zullen het nou met hem gaan? Hij wil natuurlijk heel graag Auskiën nemen, maar in elk geval een podiumplek. Ja. Hij staat nu 3. Op wat is het, 1,8 punt van Heerenveen als nummer 2. Nou ja, dus die gaan ervoor. Ik denk dat hij nog gewoon naar voren kijkt en misschien
als je nou, wat we net al bespraken, het verdedigen. Hij gaat gewoon aanvallen op Heerenveen. Daar kijkt hij naar en daar moet hij voorbij. Met zoveel punten. Dus Lemmer shot alleen nog naar Heerenveen. Nou ja, hij moet ook rekening houden met wat erachter zit. Want die staan niet zo ver, die staan heel dichtbij. 2,5 punten of zo. Dat is Leeuwarden. Maar zeker omdat het de laatste wedstrijd is. Je had op volle bak van gaan. Ja. Ja, maar van Ljouwert, die weet ik misschien nog wel. Ja, vorig jaar, dat speelt het wel mooi in de achterhollen. Hij zit je lezenlitten geen podiumplak op iemand ziende. Ja, maar het kan ook andersom, hè? Dus misschien stimuleert hem dat. Maar ja, het is gewoon leuk dat ze dicht bij elkaar zijn. Het is jammer dat voor Grauw is fantastisch mooi en knap, dat zal wel zijn. Dus die plek is vergeven, maar plek 2 en 3, daar kan nog van alles gebeuren. Dat is mooi voor u, hè? Hoe komt het publiek of hoe komt het podium er dan definitief uit te zien? Ja, dan moest het zeggen. Wat denk je? Hoe komt het podium er van de midje uit te zien? Want dat zilveren scootje, dat weten we. Die gaat naar Grauw. Maar waar juist de grootste kans op plak 2? Ik denk toch Heerenveen. Die heeft de laatste 2 wedstrijden, vooral op een Lemmer, hij ze uitstekend zield. Ze zeilen goed, zijn tactisch goed, het schip vaart hard en de starts zijn ook best wel over de hele serie die ze gemaakt hebben goed. Dus die geef ik een goede kans nu, ja. Dan ziet ze Brouwer, dan krijgt hij het tweede plak. En dan moeten we nog 1 plak verdelen. Het volledige podium. Dan hebben we nog de Lemmer, Ljouwert of Snits. Sneek, ja, Sneek staat toch wel een stukje verder weg nog. Iets van 7 punten denk ik van het podium. Als ik het even gok. Dus die wordt wel moeilijk. Ik denk dat het tussen Lemmer en Leeuwarden zal gaan. Ja. En dan denk je, maar dan moet je het nog bepalen. Die zijn allebei een beetje op en neer. Dus, het is een loterij. Ik zeg Lemmer, voor Albert voor zijn laatste wedstrijd. Voor zijn les. Gun het Leeuwarden ook. En dan Ljouwert krijgt weer op je ziende. Nou, nee, dat zou lullig zijn, ja. Dat zou heel lullig zijn. Goed zo, dankjewel Jeroen. We beginnen eruit. We beginnen naar de beide commentatoren. Nee, we beginnen eerst naar de reclame. En na de reclame zo gauw als mogelijk bij jou weer voor de finale dag hier op Snits. Want hoe komt het podium eruit te zien van het SKS Kampioenschap 2024? Dat is de grote vraag en daar krijgen we aas een antwoord op. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewouds, Rabobank en Hayema Hielkema. Zo is er maar één. Rinsma Modeplein. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertina Agnes, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik, er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, toch maar in het z'n volle. We beginnen gijpen! Thuis zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Heerenveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Friesk product. Dat is wel zijn hoffelijk. Ja, KKV, ik ben Gustav. Dit is de gloednieuwe Dacia Duster. Leverbaar als een volledig hybride. Dit combineert een brandstofmotor met 2 elektromotoren en een automatische versnellingsbak. Met deze hybride is het zelfs mogelijk om stukken volledig elektrisch te rijden. Dus bent u op zoek naar deze praktische alleskunde die dit keer nog meer waarde biedt voor zijn geld en daarnaast leverbaar is als benzine, hybride, met LPG, automaat of 4x4? Kies dan voor deze nieuwe Dacia Duster. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewouds, Rabobank en Hayema Hielkema.
Je bent weer waarom hier op de Snitsemaar voor de finale dag van het SKS kampioenschap 2024. Waar staan er van de middag alweer op het podium? Want we weten dus dat Grauw Douwe-Visser voor de 8e keer maar liefst kampioen worden is van de SKS. Proficiat. Meer dan geweldig. Maar waar wordt twa en waar wordt treien? Er zijn nog een heel soort scootjes die daarvoor in opmerking komen. Heerenveen, Lemmer, Ljouwert en Snits. Het got tussen de scootjes die het nou op nummer 2 staan. Dat is Heerenveen. En het scootje van de Snekerpan. Dat is Snits. Het got is maar zo'n punt njochen. Dus het zit alweer heel dicht bij elkaar. We gaan gauw naar uw beide commentatoren. En dat zijn Ilke Dijkstra en natuurlijk Roelof Bouwmeester. Nou heren. Even een beslissing van Jim Kant. Waar staan er aan zijn Ollier op het podium? Nou, Arjen, dan geven wij. Ik had er net nooit gedacht, maar Roelof ook. Ik had er heel goed er nooit gedacht en ik heb besloten om mij net meer verleiden te laten om uitspraken te doen. Ik ben zelf net zo bijgelovig, maar de laatste treien die ik nam had, die hier of een valse start, of een ellendige race, of een botsing. Mochten de mensen in het veld zitten die wel bijgelovig binnen en mij de schuld even jangen. Dus ik hou mij nou nog even op de vlakte. Ik leeuw de woorden van Jeroen. Hij zei een heel soort ding waar ik het heel erg mee eens ben. En ik sluit mij ook om bij zijn voorspelling wat betreft de top treien. Nou, dus dat laten we wat iepen. Laten we dan even zien hoe de scootjes in 2023 hier zielden. Dat we hier toen op het eerste plakje, misschien zei dat wat over de dag van Joert. Vanzelfs niet, maar toen doen we Heerenveen eerste plakje. En Snits een tweede plakje. En op treien Huzum. Nou, dan nemen we al treien scootjes die de smaakmakers binnen. Juster natuurlijk Huzum van de dag op Lemmer 2. Een mooie prachtige eerste plak. De eerste voor Johannes Meter op het Huzum scootje. Snits een wisselvallig kampioenschap. Maar duidelijk progressie ten opzichte van Oorjeren. En Heerenveen, die zit gewoon weer op een tweede plak achter Grauw. En dat is haast traditioneel. Ja, dat is haast net alles dan misschien, ieder jaar? Haast het altijd bijhouden? Nou, ik weet redelijk de Auroniëren hak aardig intensief volgen. Dus het scootje van Heerenveen dat grossiert een beetje in tweede plakken. Die band die 6 een keer erop rekken matten. En wat betreft Snits is inderdaad een hele grote stap ten opzichte van eigenlijk de oude treien hier. En dat is wel goed om te zien. En eigenlijk is het ook wel heel logisch wat voor seizoen zij dit hier ha. Want je kan ik net verwachten dat je zo lang in de achterrij zit en dat je dan in één keer om de titel mooi doggen. Dus het is eigenlijk al heel knap dat ze op de laatste rit nog mooi doggen om het podium. Het is heel, heel begrijpelijk dat je een paar goede wedstrijden hebt en een paar minder. En dat is eigenlijk ik wil het voorteken van progressie. Als je er dan bij bent, dan moet je die wedstrijd winnen. Dat toont aan dat ze snelheid hebben, dat ze wedstrijden nou mooi kunnen. Ja, en er zit dan ook nog wat foutjes in. Dus ze moet nou, van nou naar volgend jaar is ze de stap zetten van we kunnen mooi doen dat we erbij lezen. Nou, we zijn een echte kampioenskandidaat. En dan, dat gaat wel heel vaak zijn, maar dan gaan we door het scootje wat we nou in beeld zeggen, hoe Grauw. Dan zit er soms eens een 8e plakje bij. Maar als je dan een keer het ziende lezen in het veld, je wil wel even krijg die 2-3 puntjes naar voren. Als je een keer Sander lezen, krijg je even die 2-3 puntjes naar voren. En dat is de stap die Snits zetten moet van dit jaar naar volgend jaar. Dat is de stap die Ljouwert zetten moet van dit jaar naar volgend jaar. Heerenveen had dat eigenlijk al wat dienen, maar die zal een keer goed uit die eerste weken komen moeten, zodat ze weer echt even strijden kunnen. Want dat even voor ieder skip apart analyserend. Heerenveen had het skip op moeten gaan. Had het skip, ik werd een beetje romknikt. En wat naar je spullen erop. Al jaren bij de top 2. Dus die zullen aan de ene kant blij wezen dat ze weten dat het skip rent. Want dat is duidelijk. Ja. Maar wollen gewoon is maar één ding. Die zit al jaren op het vinkentouw. Die willen maar één ding. En dat is kampioen worden. Ja. Maar er is wel nog een soort verloren de oude jaren. Dus het is net zo dat ze elke keer dat ze tweede winnen, dat het op dezelfde omstandigheden winnen. Want de ene keer is de skip inderdaad helemaal uit elkaar in de winter. Dan komen er weer een soort kantenmeters bij. Dus het is noodzaak om die verhoringen van dit jaar naar volgend jaar net al te grut te maken. Volgens mij verhoort er ik niks, maar dat wist ook beter dan ik in de formule deze winter. Dus dan kan het ik even. We pakken even het 4 minuten schot mooi. En daar wie het 5 minuten schot van de startkotter, de 7 wolden
de wedstrijd onder leiding van Snits. Mooi wedstrijdleider Theo de Groot. En ja, die had er toch weer een songglas in lijn. Dan hebben we dit hier maar 1 keer, als ik het even goed waarom denk, maar de op- en de-baan houden. Ja, we zeggen het elke keer, elke dag krijgen we eigenlijk de interviews te jaren. Ik maak je straks trouwens even mijn verhaal over Heerenveen. Nou, daar hebben we nog tijd genoeg voor wat ik denk dat ze dwan moeten deze winter en Ljout en Snitsik. Ja, maak je maar al. Maar die, ja, nee, op die op- en delbaan. We jaren elke dag de interviews, ja, dat willen we graag. De wedstrijdleider en de silos zeggen, we willen dat graag. Wij willen het graag. Het publiek, denk ik. Want als je 4 wordt de mooiste wedstrijd, dan binnen de meeste keuzes. En toch gebeurt het nooit. Dus we moeten even iets verzinnen om dat volgend jaar vaker te doen. En het argument van we kunnen hem net aanpassen, we kunnen de baan net aanpassen. Daar heb ik ook nooit gedacht. En ik denk dat we volgend jaar, en daar kunnen we straks nog wel even wat langer op waarom komen, we moeten met een schaduwbaanwerking in. We doen gewoon één baan met oranje tonnen. En het comité had ik dezelfde baan. Dus ik een op- en delbaan van blauwe ton, volledige baan. En ze kunnen niet een keer de hele baan erover inlezen. Hij is de blauwe vlag en we gaan naar de oren tonnen. En op die manier zijn ze altijd flexibel en hebben wij een mooie wedstrijd. Dat zou mijn suggestie wijzen voor deze winter. Nou, dat advies aan bestuur, commissies, eigenaren, skippers, want die hebben alle je stemrecht in de algemene ledenvergadering van de winter. Wordt er zelfs Drokkolijn van Roelof Bouwmeester, de co-commentator hier gehoord. En ja, we mogen wel een beetje zeggen dat hij wel wat verstand van banen had. Nou, dat weet ik net, maar ik heb wel een mening. En mijn mening is hartstikke duidelijk. We moeten stoppen met alle ton dezelfde kant omronden. Want dan krijgen we te volle wedstrijden dat we achter elkaar rondzielen. Dat is helder. En als het een andere kleur heeft, is het voor het publiek ook heel duidelijk. Is dit te volgen? Ja. Want daar zit ik een beetje mee te stoeien. Van ja, had je dat dan verslepen en lastig en kind dat dan. En ik denk dat is hartstikke duidelijk. Dan kun je bij een tonsje jou gewoon bij de voorstaan. Jongens, we hebben een verhoring. We gaan nou naar deze kleurboei. En dan ben alle boeien van die kleur. Dan mag je even treien of jouw oren boeien erin gooien. Maar dat kan wel, daar is wel. En dan kies ik nog het argument of de discussie om dat dan elektrische boeien wezen. Want dan kun je ze nog sneller besturen en dan. Of moet het met boordjes. Maar volgens mij komen we daaruit. Dus ik nodig mezelf graag uit voor de discussie deze winter. Nou, bij deze ze greven hoe komen. Ondertussen zullen wij hier even van Bob houden. Aan de linkerkant, daar hebben we de Lietse Grienen. Hier rechts nog een hoekje van de Grutte Grienen. Dat zijn die eilandjes van die in de Snitse Mar tussen de Snitse Mar en de Gwijngriepste Polen lezen. En zitten wij 2 minuten van de start hoor. En dus wij hebben zich positioneren, de skippen. Gaan ze boppen in, want dat is altijd nieuwsgierig. Het is wel een. Hij wordt net keer terug een wal hè, naar de bopperste tonnen, Rolof. De eerste slag. Dus, het is, nee. Dus maar het is wel wat Jeroen Krek al zei. Het is een kwad rakje. De skippers zien het zelfs al op de marifoon van is dit net wat te kwad. En de romte tussen de bopperste tonnen en de ronen waar het publiek luidt, dus dat is bij het kanaal waar ze zo naartaan maten, is net zo grut. En we moeten de eerste tonnen hoe stuurbord ronden. Dus dit zijn alle ingrediënten voor problemen bij de eerste tonnen. En wat doe je? Doe je stuurbord daar met een mooi slagje langs het kanaal? Of wil je per se uw bakbord bij die eerste tonnen aankomen, zodat je daar voorrang hebt? Dus nog meer dan oors is deze start absoluut cruciaal. En ik heel nieuwsgierig, we zullen ze haast alle jaren nou bij het startskip verzameling. De pinend is duidelijk, die laat je helemaal onderaan. Net favoriet. Net favoriet en dat brengt het gevaar mee dat er een soort scootjes voor een liedje rond te strieden. Dan drukt het elkaar alweer wat op. Dus dan ren je het gevaar dat het wat betierd is. Dan liekt het nou helemaal En op. ondertussen zitten we al op 1 minuut. Ze zitten nog wel een aardig eindje onder de lijn. Dat is een voordeel. Hier zien we heel mooi hoe de lijn heen. Dit is een mooi shot om even goed in de gaten te houden. Want er zitten nog een 38 seconden op de lijn. Dit is de contraboord, zoals ze dat nemen. Deze jury correspondeert met de jury op het startskip. En die zeggen, had er al iemand te betiert hoe de lijn is. Waar zit er al helemaal voorin? Dat is nog net de Sjen, maar het lijkt de Jouwer wezen. De Jouwer zit dan en de Heerenveen. Ja, de Jouwer loopt al heel dicht op de lijn. Dan hebben we nog 60 seconden, 60 seconden. Wat zijn? Daar wordt alleen in de knie bedrukt hè, bij de bovenste tonnen. De Zuidwesthoek is helemaal achterover. Die hoopt op een gotje. Daar geven we nou het startschot daar. En daar weer het schot. En nou ben we benijd. Het lijkt het grauw wol
op het schot op de lijn leidt. We jaren niet. Dit lijkt een hele mooie skinnenlijn, zoals dat dan heet. We zijn los voor de finale dag hier op de Snitsemar. Rolf, wat zegt u? Ja, ik zeg dat een peerscootjes een goede start had in de voorste lijn. Mooi drachten, mooi lemmer, mooi grauw, mooi wat zijn. Ik zeg ook dat er een heel soort scootjes een hele minder start hebben. In dit shot is het fantastisch zijn. Dat zijn 1, 2, 3, 4 scootjes die eigenlijk in de voorste lijn lezen. Daarachter fjouwer. Ja, en we kunnen wel stellen dat meer dan de helft van het veld eigenlijk een dramatische start had hier. Die lezen voort al in de vuile wien. Dit wordt steeds erger. Ze drachten mooi voort, had vrije wien. Jereveen mooi voort, grauw mooi voort, wat zijn mooi voort. Alles wat erachter luidt. En lemmer, daar kunnen we nog krek tussen trosje. Alles wat erachter luidt had een heel groot probleem straks bij de eerste tonnen. En had eigenlijk de kans op een overwinning Joert. Wat mij betreft al verschieten. Of in ieder geval net meer in eigen hand. Voor de meesten die Joert voor het allereerste na deze reeks van wedstrijden juggen. Ian Scootje is al kampioen. Die docht Joert voor de ere mooi. En dat is het grauwste scootje dat we hier juggen. Maar het knalgiele kopje ervoor. Vandaar in die oranje wimpel onder de opstekker. Een heel mooi zield. En we juggen vooral Joert gaan we letten op de nummers 2, 3, 4 en 5 in het klassement. Jereveen op een tweede plek in het klassement. Lemmer 3, Ljouwert 4 en Snits 5. Er zijn er 12 van die op het podium komen. En er horen 12 vallen. Ja, en het is Snits mooi een hele beroerde start op hun thuiswetter. Ljouwert mooi een medium start. Lemmer en Jereveen allebei mooi een goede start. Dus voorlopig voordeel voor de scootjes van Jereveen en Lemmer. Hier zie je het louter scootje wat oorlog achterlangs. Maar ze komen straks wel uw bakboord bij de eerste ton om. Maar de meters die je hier verliezen, die ben safvolle dat je net meer goed in dit stukje. Dan zal er altijd een peer stuurboord voor de LG. Ja, en ik ben bang dat het meer dan een peer binnen. De waberjochten, nou weet je het. Ken ik nog wel wisselen in de wien. Daar mag ik heel goed rekening mee houden. Ken je daar op zo'n kwart stukje rekening mee houden? Nou, heel moeilijk. Want het waberjocht, dat zou je dan ergens gaat de wien wat rommen of ergens gaat de wien wat krimpen. Maar ja, wanneer is dat? Zit je dan krek in je kruisrak? Dus je kan er eigenlijk net op zielen. Je kan het heel goed in je achterrol hebben. En als het dan gebeurt, dan denk je van oké, dit is net raar. En misschien bloot het wel zo. Maar je kan er net op voorspellen. Dat is wel echt heel moeilijk. Wat nou even nieuwsgierig is om te zien, is want we komen nu in de buurt van het starteiland. Maar drachten als meest onderste schip, dus meest jochts in boord. Wel wat leger. Als die door de wien gaan, kiezen er net voor langs. En dan krijgt de oude hoe lang mooist rond voor de wal vregen. Dus op dit moment is het scootje wat nog op bakboord loopt, het meest links in beeld. Dat is het groene scootje van de Lemmer. Dus je weer recht achter is. Grauw kiest ervoor om al door de wien te gaan. Die wil safe op bakboord denk ik op die ton aankomen. Ja, en ze mat denk ik wel. Ze wil net in de vuile wien. Dus de vraag is even, kan deze scootje straks in één keer die ton heljen? Lemmer misschien wel. Voor drachten wordt het al een stuk moeilijker. Rjochts we drachten al. Die remt gewoon even. Die wil er net achter Del. Die wil in diezelfde slag terug. Maar ja, dat is de jouwer. Die kan ik verder naar de wal aan. Dan wordt er in de smarige wien zetten. Dus, en dan ben er een heel soort scootjes die op elkaar aan. Daar zit Jereveen en ik. Dat is nieuwsgierig. Hoe komt Jereveen daarbij? Die moet het straks nou op die mooie tros zetten. Want de jouwer kan geen romte voor de wal vregen. Die had alle mogelijkheden houden om door de wind te gaan. En dat geldt ik voor het Jereveen straks hier nou op de Lemmer. En dat binnen twee die vregen ze romte voor de wal. Ja, ze vregen romte voor de wal en Lemmer jouwt het ze. En daar zit het veen nog boven wat zijn. Hieronder de Lemmer. En we zeiden het al, de Lemmer en Jereveen die binnen in de street om de plakjes 2 en 3 onder oren. Ja, en het is wel het scootje van Snits, want deze fjouwer heeft hier de beste start. Dat denk ik nog steeds, maar ze gaan vol een skofke hier onder het eiland zielematten. En daar zit misschien wat minder wien. En dat jouwt kans aan onder andere Snits, die als eerste de slag naar de markt maken. Net een fantastische start hier, dramatische start hier. Maar vol aan mooi vrije wien op die tonnen aankomen. En in dit beeld zien we heel mooi wat de consequentie is van dat lichtere wien die ze onder het eiland hadden. Deze fjouwerscootjes hadden er meer last van dan dat ze
dan dat ze willen zoen. Maar, zoals we zijn, ze hebben wel een heel soort meters woen in de start. Dus voor Lemmer kan het krijg net genoeg wezen om als eerste bij die tonnen te komen als ze hem heel kunnen. Hier zullen we de zogenaamde krokettenslag bekendje van het starteiland. Hoe stoot die ik? Nou is het zo saus, denk ik, als de kantine roekt, dan wist het. Ja, dan, en daar wisselt die wien heel erg. Maar ze zullen nou wel van het eiland af. Ondertussen zien we bij de afscheidnemende schipper Albert Visser. Joet kent de trui, jongen. Ja, en redt hij het op. Ze zijn haast bij die eerste tonnen. Hier komt bakboord en stuurboord bij elkaar. Grauw kent er net tussen. Ja, nu krijgen we de voorspelde chaos. Kunnen we uw stuurboord voor langs Lemmer? Absoluut. Lemmer gaat er verdeeld. Wat zou dat wat wezen? Op zijn laatste dag hier als skipper in de SKS-kampioenschap. We verbinden vanzelfs nog lang net. Maar als er hier een stuurboord deel komt, ja, dan heeft het al een hele goede slagslijn. Ja, de orenskoetjes mat nog een keer door de wind. Snits, Ljout, Jereveen en Lemmer. Het is fantastisch om te zien. En Jereveen redt het krek net ten opzichte van Grauw. Maar alle favorieten van het klassement, dus de nummers 1, 2, 3, 4 en 4 van het klassement, lezen 1, 2, 3, 4 en 4 plus wat zijn, die zit er heel dichtbij in deze wedstrijd. En dat is dan wel mooi om te zien, dat we alle favorieten voorin hebben. Ondertussen is het vinger moest wel even opstekken, maar je toch dat de oren door de wind gaan en kennen weer Gajan. En gaat nou wel op volle snelheid door het hele veld in. En dat is voor hem heel belangrijk was om dat gotje met Lemmers zo liefst mogelijk te houden. Want daar ondertussen binnen bij tussen terugknepen. De snekerpan was toch al zeiders. Een waardeloze start hier eruit. Onder alles terug. Maar had de vrije wien houden. Dan loopt nou gewoon op tweede plak, Roelof. Ja, dus de slag er maar op. Hij had er volle langer meer wien houden dan die fjouwerscootjes die eigenlijk de beste start hien. Maar die had onder het eiland wat meters verlend. Maar een beetje les van elkaar. Maar ik krijg wat les van die BM'kes. Krijg wat minder wien. Voor de wedstrijd, fantastisch natuurlijk dat we alle fjouwerscootjes bij elkaar houden. Want dat betekent dat we een echte strijd hebben. Om dat tweede plakje op het podium. Zullen ik even alle orenskoetjes die nou nog om mijn tonnen heen draaien. De hele mannen. Die zit het in de middenmoot. Huzem. De winnaar van Juster. Achteroon. Jennewoord. Ik net zien kampioenschap dit hier. En daar hebben we Drachten. Daar kunnen we eens hetzelfde voor zezen. En Akkerum. Ja, ik een dooiwinning maar. Ja, en ik denk dat het voor zo'n scootje mooi is dat je een dooiwinning pakt. Want anders dan heb je een beetje een kleurloze 2 weken. En zo'n dooiwinning is dan toch wel iets wat de boel een beetje redt. Een beetje opvrolijk, denk ik. Ja, dus 12 van uw podiumkandidaten hier in beeld. Voor Snits, dat het wettel zijn, is het van belang dat een van de oren, Jereveen, Lemmer of Ljout, echt een minder wedstrijd had. Daar zit het nou net naar uit. Daar heb je geen invloed op. Hè. Dus de vraag van Arjen en Jeroen, wie al in hoeverre kun je daarop verdedigen en hou je oren meestal in de gaten. Maar dan ben je safvolle dat je eigenlijk geen orenkeus had dan je eigen wedstrijd te zien. En met deze treien zien we dat ze elkaar wat meer rust lieten. Ze gingen geen loefduel aan. Ze zetten hem eigenlijk recht naar de tonnen toe. Terwijl daarachter, wie het wat kwam, ze wat dubbeldik om die tonnen. Dus die paar meters meer maatje matten. Maar ook daar zien we dat ze eigenlijk alle wel leert van de oude wedstrijd op de Lemmer. Dat hele stevige loefduels, dat kost het meer dan dat het oplevert. Probeer je maar gewoon zo snel mogelijk bij die volgende tonnen te komen. De hele vloot had het eerste kruisdrak houden. Ik neem ze even in de volgorde op hoe ze om de bovenste tonnen kwamen heen en binnen. Maar dat zal nog helemaal trommelgeschotje. Maar het weer Lemmer op het eerste plak. En tweede Ljouwert, 3 Snits, 4 Jereveen, 5 Grauw, 6 de Zuidwesthoek, 7 Waardzijn, 8 de Jouwer, 9 Langwaar, 10 de Helemannen, 11 Huzem, 12 Jennewoord, 13 Akkerum en 14 Drachten. Ja, en terwijl de stand opleest, zien we dat het grauwste scootje toch onder de zuil van de oren kwam is. En dat hij in dit rakje een peermeesting erover heen krijgen. Het maakt het ze waarschijnlijk wat minder uit. Ik weet net dat ze krijgen als verleden hier nou weer de hele sponsor- en supportersploeg aan boord hebben.
De scherpte zal er een beetje aan wezen, maar voor deze treien hield dat zeker net. Want die ben vol met elkaar in de strijd nog. En ik voor de vierde. De vierde die had nog correct de ontsluiting. Dus alle jouw favorieten die we in de gaten houden willen, lezen mooi voor in, kunnen we mooi in de gaten houden. Wat er gebeurt is, door dit rakje, is dat de scootjes wel een beetje hun plakje voelen. Dus het lijkt alsof de volgorde nog wel even duidelijk is. En dan komen we bij het belang van die onderste tonnen. Deze tonnen ronding goed, dan hast je al een hele grote stap zetten om die plakje in de wedstrijd te verdedigen. En als het er nou heen loopt Lemmer virtueel op een tweede plak in het kampioenschap. Maar er zit maar een peertje ertussen mooi. Dus één plakje opscoren voor het veen is al genoeg. Maar we zijn begonnen aan het tweede kruisrak bij de tonnen die het dichtst bij de Lietse Green loopt, het eiland erachter. Ljouwerts. Ik mooi uit de start wooi. Loopt op het stuit. Virtueel op een vijfde plak. Ja, ik denk dat zij vooral blij binnen vierde plak, correctie. Ik denk dat zij vooral blij binnen om de wedstrijd bij te lezen. Ze hebben wat drege wedstrijden gehad. Er kwam moeilijk uit dat middenveld wooi. Ze kunnen over even litten wat ze echt waard binnen. Ze hebben nou de rondte weer. Ik weet net hoe het met de bemanningsleden is, dat ze wel wat fit binnen of net. Ze werden zowel skipper als adviseur hebben het weer flink te pakken gehad. En het zwitterhoen nog bij de Hollendel. Van net alleen van de spanning en de inspanning, maar ik van het virus wat ze onboord hielden. Ja, vervelend, want we kennen al hier dat gevoel. Ondanks dat je dan zei van nou, ik ken wel en kan net zo vol les van. Je viel hier toch wat lamlendig, je bent toch correct wat minder scherp. Dus het had wel invloed, ondanks dat het net een gigantische fysieke prestatie is, zoals bij hutrennen of hutfietsen. Kan ik me voorstellen dat het qua concentratie wel impact had op je eigen functioneren. En daarmee ook op het functioneren van het hele team natuurlijk. Dus als je inderdaad nou op het zandenplakje jouwer om de onderste tonnen en daarachter pas het grauwste scootje. Dus die had in dit rakje wel wat verlen. Dit blijft mooi, hè, dat we dan onboard zo nou en even kennen wat er nou gebeuren moet. En hoe die communicatie is tussen skipper en adviseur. Maar echt de meesten bij de score, het werk dat ze even zetten moeten. Juster zei Albert Visser nog op de routebespreking. Ik wil wel graag cadeautjes hebben. Nou, hij pakt zijn eigen cadeautje uit, zoals het nou lijkt. Wat hij loopt op kop. Wil ze hier nog de streetjurgen in de Efterrein. En ja, lijkt het toch wel weer de optocht die we al wat vaker zien hadden deze weekend. We zullen net te negatief worden. Nee, maar wat we nou zeggen is precies dat. En Jeroen zei het perfect zo krijgen. Ik ben het helemaal mooi mee eens in de voorbeschouwing. Hij zei het, alle scootjes lezen eigenlijk heel dicht bij elkaar. Tussen de nummer 1 en de nummer laatst lezen misschien zo'n skipslengtes, gebruikt hij als voorbeeld. En dat is dat hele voorde winst rechts. Maar dan komen we bij deze tonnen. En dan moet je op een wachtje, want dan moeten we niet voor je omheen. En er zit ik nog wat rond tussen. En dan is het verschil tussen de nummer 1. Zoals hier zien we tussen Husum en Jennewoord zit in één keer een beetje rond. Terwijl ze lijn krijgt boord aan boord. En als dat trorrekkers, dan zit er in één keer tussen de nummer 1 en de nummer laatst. Zit dan in één keer 15 of 16 skipslengtes. En je wil het spannend houden. En door dat 2-3 ton achter elkaar. En dan has je tussen de nummer 1 en de nummer laatst een heel rak. En dat is het grote voordeel. En ik ga net de hele dag over beginnen. Want volgens mij is mijn punt hartstikke duidelijk. Maar dat is wel het grote voordeel van zo'n gate. Dat je 2 boten die gelijk lezen. Die gaan ik tegelijk om een oren tonnen. En die komen elkaar echt wat in. Dus je hoort het gewoon dichter bij elkaar. De kop. Lemmer. Voorop. De Snits zien we nou door de wien gaan. Die had een slagje eerder maken. Waar ik een slagje eerder maken had. Dat is Ljouwert. Biz en dan nou al elkaar aan het verdedigen. Dat zullen we hier goed. Snits is wel heel dicht bij het Lemster scootje kwam. Ja, en de eerste vraag die ik had bij dit cruiserak is: kun je een mooi inslag hellen? Dus we zullen nou de voorste trein links in beeld. We zullen het Jereveen helemaal in de supportersboord noord, in de taskogersboord noord. Kun je het daar in één keer hellen? Dan bespaar je een keer door de wien, 1 of 2 keer. Dat scheelt een soort meters. Aan de andere kant, als je nou vuile wien krijgen van je competitie, want de zuidenstal zielen ze nou wel op elkaar, daar lijkt het een beetje op. Dan ga je wel een heel lang stuk nog te zien in de vuile wien, in de uitschietende wien. En dan kun je nog wel een soort meters verliezen.
We zullen het zien. Het Veen had ervoor gekozen om helemaal tot die reden ronde, tot de eind van het wedstrijd veel dat te zien. En zien dat die de tonnen in één keer uitzien kan. Lemmer had ik gekozen om een slagje te doen. Hier zullen we Grauw de kampioen onderin. Bopien we de strijd om de orenpodium plakken. De jouwer tot ik weer fantastisch mooi. Toch wel iedere keer een beetje steady op die derde, vierde plak. Hè? Nou, sinds die start, de startellende problematiek oplost haar, zien we wel dat ze wel mooi komen in het tempo. Dus ze hebben helemaal geen probleem om de koprenners bij te houden. Zowel qua beslissingen als qua boordsnelheid. Dus dat jouwt ik wel hoop voor volgend jaar. Ja, hier is fantastisch te zien. Ik denk, we krijgen de tonnen straks links in beeld op dit drone shot. Het is altijd een heel mooi oerzicht. Dan zien we de voorste fjouwer, die liekje inderdaad. Die tonnen te heljen, daar komt hij in beeld. En dan had het JRV en hier de tonnen helje kan mooi één keer door de wien. Weer het net dat ze een heel soort les gaan over van jou. Dus ik denk inderdaad dat die voorsten toch wel wat naar elkaar zeggen. En om Arjen zijn vraag nou maar even te beantwoorden. Kun je op een concealer normaal spritsen zo'n je zezen, dat is best lastig. Maar nou, als je samen je fjouwer voorin lezen zonder oren ertussen, kun je wel degelijk heel wat op elkaar, channelcore, zielen of op zijn minst elkaar in de gaten houden. Gotje tussen Snits en Lemmer is Lietjer. Dat is in een dik oorlog scheepslengte. Dan had Snits ik een prima cruiserak zielt. Wiels Lemmer nou weer om de bopperste tonnen gaat. En dan een hele winserak. Wenny onder. Belietse cruiserakjes, hè? Ja, het Belietse cruiserakjes. Maar ik vind het wel mooi om te zien dat het, ondanks dat ze 3 keer door de wingong binnen, dat het net zo volle kost. Maar horen worden, als deze wien steen blijft, blijkbaar met deze wiensnelheid, vinden ze het wel de moeite wurg om op een wienskift een keer oestag te gaan of door de wind te gaan. Zonder dat dat te volle kost. En dat is voor de wedstrijd wel mooi. Want dat biedt kansen om aan te vallen. Dat biedt kansen om te verdedigen. Dus als deze win steen blijft, dan kunnen we toch nog opmaatje voor een hele mooie finale van dit kampioenschap. En het gat tussen nummer 4 en 5 is wel groot, hè? Nou, eerst een rondje zo. Dus je gaat nou de nummer 3 om de tonnen komen Ljout en vlak daarachter JRV. Ja, en de nummer 4 die had dan nog wel een paar skipslengtes te gaan. Terwijl dit pas het tweede cruiserakje van de wedstrijd is. Jouweren op een 5e plakje. Grauw op een 6e plakje. Maar zij ben nog onderwijs naar de bobste tonnen. Kom hoe stuurboot aan. En dan kom ik wat scootjes op bakboot aan straks. Hier eert het geconcentreerd en rustig, hè. Ken ik net zo volle uiteten nou op dit stuit. Dit is gewoon even... Ja, en als je nou op JRV zit, dan voel je ik net al te het aandringen bij Ljout. Ze zoen nou een luchtduel aan, ik probeer je er bovenlangs te zitten, maar dan gaat Ljout waarschijnlijk mooi. En dan verlies je allebei de meters en dan komt de nummer 4 Saison weer dichterbij. Dus voor alle fjouwer, nou krijg je in beeld, je hield eigenlijk... Ziel eerst maar voort. Hou eerst maar die gong erin en die onderlinge battle, die vechten wel letter wel uit. Probeer eerst maar eens die afstand te maken bij het middenveld. Zodat je net het risico neemt om weer helemaal waarom te vallen in het veld. Grauw vlak achter de Zuidwesthoek Delft. Liets beetje aansturen, maar daarachter zit een mooi gat en daar draait het grauwste scootje in. En daar kan Douwe Visser al gelijk een paar plakjes pakken hier. Ja, en jouw reken. Jouw bij de vorige tonnen als Sander, die had je een mooie slag maken naar het 5e plakje. Ja. En eigenlijk de voorste van de achtervolgende groep. Harmen Brouwer. Die zielt hier op een 10e plakje. Nog een mooi windje, daar winnen ze bank voor. Dat die Joet er helemaal uitzakken zo, omdat het nog wat buien komen koeren. Maar ontnota bleef hij redelijk stabiel staan, hè? Ja, bleef redelijk staan. Toen we hier van de morgen kwamen, wie het net zag volle. Vlak voor de start, de Jelloeken voor de start, hier we even een buitje wat hier kwam, waar ik een beetje wind uit kwam. Dat zegt er eigenlijk heel veel belovend uit. Dus ik wel logisch dat hij nou weer even iets minder wordt. Dus ja, hopelijk kan dit staan. De voorspellingen die ik hier zeg,
heel minuut. Dus ik ben blij dat die net kloppen en dat er meer dan genoeg winst is vooralsnog om in ieder geval lekker te zielen. Want zo'n trio-partij als afsluiting, we hebben al net op zitten te wachten. En Jere, onboord van het Lemster scootje, de trui is ondertussen nu, dus de spanning rent al wat op. Ja, en dat komt met name toch het scootje wat achter hun zit, hè? Ze zitten dichtbij, hè. Dat is mooi om te zien. Als juist dat grutte tuur van Snits achter die, dan was het voorkomen dat ze er jocht achter zitten, want dan hellen ze alle wien uit in zeilen. We zorgen dat het een vader wiensrek wordt, hè? Of tenminste, bij Snits gaat de loert erin. Ja, en het is nou aan de skipper en de adviseur om te zwaren van ja, waar moeten we dan wezen dat de wien de krek langs gaat. Maar wat Snits, wat mij betreft ook goed doet, ze gaan er net jocht achter. Ze gaan nog net dat gevecht aan om alleen maar volledig zwaar wind te gaan. En ik denk dat dat heel verstandig is, want dan wil je allebei er langzaam. Ik zei het krek al, wat Snitsje doet, is een hele begrijpelijke keuze. Jou alleen maar even de rondte, hou vol die aansluiting. Als de situatie in het laatste rakje nog zo is, ja, dan ga je dat loefduel aan. Dan probeer je de wien uit de zeil te helen. Maar vooralsnog zou het mogelijk die baan doen. Hij heeft al een onbeveling en een oproep om van die informatie gebruik te maken voor het SKS-bestuur. Maar als er nou een skipper daar belt, lijkt het dat ik wat om je 14 dagen mooi? Het lijkt mij sowieso leuk. Laten we dat voorop stellen. Zielen is leuk. Ik ga deze week wel een paar keer toch, dat kan ik net ontkennen. Ik zit je maar wat interessanter van hoe het zien en te praten van welke keuzes er binnen en welke. Maar we doen net echt mooi ons spultje. En dat gevoel van mooi dan en dan de spanning, ga ik het wel erg goed zien, hoe pakt dit uit? Dat is natuurlijk vol krek wat oors dan dat we hier zitten en we zitten het alleen nog maar van commentaar te verzenden. Dus die spanning van zelfbeslissingen mooitje en hoe pakt het uit, dat mis ik wel eens. Dus wij hebben gewoon nog eens een makkelijk baantje hier. Ik denk dat wij hier een makkelijk baantje hebben. Ja, wij kunnen zo goed mogelijk. Wat we proberen is natuurlijk zo goed mogelijk de opties op tafel lezen. Maar wij hoeven net te kiezen. Dus ik heb mijzelf heel vaak zeggen van ja, dit zou een reden wezen om links uit te gaan en dit zou een reden wezen om rechts uit te gaan. En ik denk dat dat leuk is voor het publiek, want dan snap je de afwegingen die de skippers maatje matten. Maar we hoeven de keuze net een maatje. Dus we zeggen achteruit, ja, links hier gelijk. Ja, top, goed die in. Maar als dat vooruit dan was, dan komt toch krek even weer wat oors bij Sjen. We hebben natuurlijk hartstikke wies medaille voor het commentaar. Maar ja, Pieter Meter, die zielt gewoon zonder adviseur. Dus die hindij van de week vooraf rekenen. En hier is net hoe het trainen en alles en al. Maar ja, we weten het, Olympische Spelen, het zit er ook tussen. Ja, en ik denk je door het werk van de adviseur te kwad om te zeggen van oh, stap maar even op en zeg er maar even wat van. Als je dat wel wil, dan moet je het goed doen. En dan moet je eigenlijk voor een periode van minimaal 2 jaar dat doen. Want dan kun je het voorseizoen trainen, dan kun je die routines werken het vaak hard, die kun je opbouwen. Dan kun je een keer een heel SKS-kampioenschap mooi maken om situaties mooi te maken. Want dan gaat de grip wat mis, daar kun je van leren. En dan zoen je 2e jaar, zoen je seizoen, nou geven we voor het kampioenschap, nou gaan we oefenen, nou maak je oude rekening op resultaten. En hoe leuk ik het vind, die tijd zit er helaas nog net helemaal in. Maar als je dit doorgaat, dan moet je het goed doen en dan moet je het voor een langere periode doen. Het is een heel lang vaderwiense rak. En we niet correct even zeggen dat de nummers 1 en 2 keurig achter elkaar lezen. Dan hebben we het oer Snits en de Lemmer voorop. Maar Veen, Jereveen en Ljouwert lezen naast elkaar. Ja, Jereveen liep het wat sneller erin. Dat hebben we op Lemmer. Ik was jongens, zij hadden Gong er wel aardig in voor de wien. En ik weet net dat dat dan komt door die extra meters die ze erbij hebben. Maar ze hebben wat meer snelheid. Ze kiezen er wel voor om aan de onderkant van Ljouwert langs te gaan. Ik denk om echt dat gevecht van die ingenieur nog even nu te weit te gaan. Maar daarachter, bij de nummers 4 en 6, hetzelfde gebeuren. En daar liep het wel iets van een luchtdueltje te ontstaan. Behoorlijk aan toe geweest. Ja, het is de Jouwer die gewoon de Zuidwesthoek een heel lijn omheen treun had. Die ben een heel lijn uit de ideale lijn waar je vindt. Ja, en daar betalen ze de prijs voor het laatste stukje. Want ze zijn nou heel heeg gegaan. En mooi dat heger ging, ga ik wat sneller. Want je ziet wat heger naar de wind daar. Dus Rommewien gaat sneller dan voor de wind. Maar ze ben, was dat wel zuidest, een beetje de baan uit. Dus ze maakt straks voor de wind naar die tonneta. En dat is een langzaam stukje. Dus het waren nou wel te zeggen dat het verschil tussen dus noemen Treien en Fjouwer, die dat gevecht net aangaan. En dan noemen 4 en 6, hier de Zuidwesthoek en Jouwer, die dat gevecht wel even aangaan binnen. Het gotje tussen die 2 clubjes, of tussen die 2 twatalen,
wordt wat grutter trots aan actie. En daar kan, als we nog iets meer naar links gaan, straks wel even zien Grauw misschien van profiteren. Want die zit daaronder en die gaat wel zijn ideale lijn. Ja, en die had van nou, dus dit is wederom een prachtig shot. De hoek die Grauw nou maatje maakt van hier naar de tonnen is sneller dan de hoek die de Zuidwesthoeken en de Jouweren maatje maken. Dat wil net zo is dat ze er samen omheen zielen, want ze krijgen dan ook les van die oren. Maar het is wel de manier om het te doen. We hadden helemaal het doen in de Lemmer. En misschien kan Grauw het hier doen. De Lemsters. De Lemster jongens. Opnieuw als eerste om de tonnen. Mooi vlakker achteroon. Neef Jappie Visser van de Snekerpan. En wils we de jouwe riksjoggen, maar dan net het scootje maar op heftegroen. En hier zit Grauw. En heel nieuwsgierig dat die straks profiteren kan van dat loefduel. En want het liep het dat de wien daar wat dat onderwegjes te zien dat er iets meer wien stiert. Maar dan mag het een heel eind bruggen, hè? Ja, en dan mast voor de smarige wien van die twee zuilen langs. En dat valt net mooi. Ik denk wel, terwijl we nou naar de ronding van het Ljouwterscootje, ik denk dat Ljouwte langzaam is voor de wien. Het verschil tussen Snits en Ljouwte is grutter worden. We zeggen Jereveen die eigenlijk heel makkelijk naast Ljouwte kwam. Ik weet net wat er aan de hand is, maar dit rak via Ljouwte echt te langzaam. Die houdt de boel een beetje op. En die verliest een beetje de aansluiting maar de eerste twee. En dat is wel heel nieuwsgierig, want die had dat scootje ik verbouwd. En waarom knikt. En een van de meeste vierkante meters van alle scootjes die hier rondvaren. En die kante meters werk je vooral in het vaarwiel, in het vaarwiel. Ja. En vooral met deze wienkracht. Want hoe harder de wien, hoe minder vaarwiel is van al die... dat klinkt een beetje raar, maar als je te volle wien hast, dan komen de scootjes weer wat dichter bij elkaar. Hè? Maar als je te volle kante meters hast. Ja, en ik weet net dat het nou echt aan het skip lag of ze kunnen natuurlijk ook wat minder wienhoorn hebben, maar het is wel opvallend. En ondertussen zien we dat Grauw een heel eind komt ten opzichte van de Zuidwesthoeken. Bij de Jouwers is net redden, die mat ze rond de Jan. De Zuidwesthoek en Grauw, via dat wol of geen romte. Ik weet net dat ze ervoor gaan, maar het is dus inderdaad die twee scootjes, die Jouwer en Zuidwesthoeken, die hebben een loefdueltje hoorn, die hadden toch wat meer meters zield. Ja, ik zei dat Grauw is onder de tuig van de Zuidwesthoeken trasielt. Ja, keurig. En die komt er dan weer tussen. Nog de Jouwer nog wel de hele tijd als vijfde om de tonnen. Daar sluit Grauw achterover en die ken ik hem heel mooi rondeweg. Die komt weer wat verder voort. En heb ik gezien dat ze daar verschrikkelijk betoefd in binnen. Schummer eens even. Het Grauwste scootje kan gewoon volle mooie die tonnen oorrennen dan het jouwste scootje en rent er gewoon oorrennen, hè? Nou, je ziet het verschil tussen een kampioenskandidaat en iemand die net kampioen werd, zakken je net een tonnenronde. En ik snap wel dat het een moeilijke bocht is, want ze komen voor de wien oor, dus ze maakt een hele grutte bocht maatje. Maar zet hem dan toch iets rommer op, want dit is, dit doet mij een beetje zeer oneigen om heel eerlijk te wezen. Dat klinkt een beetje cru. Ik had toevallig van een week een keer commentaar gekregen dat mensen zeiden van dan had het ze vaak hoe fouten en hoe geen goede dingen. Maar in mijn beleving is zielen is een spultje van zo volle mogelijk fouten voorkomen. Iedereen mag het fouten. We zorgen je toch gewoon iemand die het goed doet en iemand die het fout doet. Dit is gewoon een hele grote fout. Als ik coach was van een skip dat zo rondgaat, dan zoek ik nou een hoers gaan en zeg ja, als we zo zielen, dan wordt het niks. Nou, zo zie je misschien ook nog wel een coach. Maar hier zorgen we de ontspanning bij Albert Visser. Hij is weer mooi draait. Want deze twee skippen, Snits en Lemmer, zitten beide weer in het kruisrak. Maar het Snitserscootje eer het ik sterk, hè? Ja, en die kiezen weer dezelfde slag, want we zitten nog in hetzelfde kruisrak als uit de start. Maar de start die lag heger, die lag jel bij dit rak. Dus de onderste tonnen lag volle dichtertje. Ik weet even net meer hoe dat heet, Grutte Grien en Lietse Grien. Maar die lag volle meertje in het eiland hoor. Dus dat maakt dit kruisrak volle langer. En we zeggen eigenlijk in het eerste kruisrakje al dat die klap onder het eiland langs, daar hingen ze echt wel wat minder wien. Toch, je in het wetter nog wel heel tijd wat skomranties in. Dat je dat we wien houden. Hij valt er hier net uit. Nee, maar daar jochst net van
Dus rechts van die skomrandjes die we kregen op dat hegencamera shot zeggen, daar liep het ik wel wat lichter. En dan is het maar de vraag hoe daar Heerenveen en Ljouwt, die toch weer dat plakje onder het eiland opzietje. Ik snap wel wat Snits en Lemmer doen, dat ze even die maar opgaan. En hier is de uitslag van vorig jaar er al bij. Maar volgens mij, en dan mag ik me corrigeren als ik het mis ha, is Snits wel vaker dat ze op hun laatste thuiswedstrijd een hele mooie wedstrijd zetten. Hier kunnen we het ik mooi zien. Dus links in beeld, linksboven in beeld, zien we het starteiland mooi de BM. Dus we gaan nu Lemmer en Snits eigenlijk vrij wetter. En we gaan hier Heerenveen en Ljouwt. En die Matti-klap onder dat eiland langs mooitje. En die wind die werd toch wat verstoord. Dus ik verwacht dat het toch weer meer uitroem wordt door de eerste twee. Door deze slachtenmootje. Het wie is niet zeker dat je van de week... het wie dan wel de wedstrijd van Terhennen, maar ik hier op de Snitse Mar, wie is Snits ik hier. Dus het thuisvoordeel is je duidelijk aanwezig. En ja, altijd mooi. Albert Visser, nou, als het door ontspanning hast, dan mag het bij Albert Visser wezen. Ja, en het kind op dit plak, hè, want hij loopt onder controle. Snits gaat hem net inheden. Je op dit moment, hij wordt net echt onvallen. Hij loopt op het plak maar de meeste wien. Hij maakt nog 2 keer door de wien om die tonnen te halen. Het lijkt erop dat ze nou de eerste keer inzetten. En dan, ja, so far so good. In het allerbeste Fries. En dan zien ze de ton al kennen, neem ik gewoon. Want nog een extra zag. En dan denk ik dat het gothic heel groot wordt. Tussen 1 en 2. Ja, nou zien we wel hier het Ljouwterscootje die hem best heeg gaat. Dus ondanks dat ik zou ze mat toch wat minder wien hinnen, krijgen ze hem wel even heel heeg. Dus mijn voorzeging dat het verschil groter wordt. Het zou kunnen dat dat wel wat mooi valt. Hier zien we het. Ondanks dat ze hier onder het eiland langs rennen, gaan ze best wel een mooie hoek naar die tonnen toe. En als ze me niet een keer heljen, dan moet je hier misschien wel wat meters goed. En dat geldt dan voor Ljouwt, want het is natuurlijk... Lemmer kent de tonnen natuurlijk altijd om, want die maakt nog stuwbord eromheen. Dat is deze met die gele pet. En dan Sebastian als Ljouwt de tonnen helpt, want ja, het is ik weer even die loekende wal, hè. Ze komen heel eind. Zat nou liek het. Ze komen heel eind en dan maak je ze hier een mooi slagje. Dan vinden ze de aansluiting bij Snits en dan is het Heerenveen de verliezer van dit rakje vooralsnog. En dan gaat die wat meters verliezen ten opzichte van de nummer 3 Ljouwt. En dan is het wel even nieuwsgierig om te zien dat Ljouwt in dit vader wie zijn rak, dus iets meer een rommel wie zijn rak eigenlijk, vol die aansluiting horen kan. Nou, hij kan hem in elk geval bezielen zoals de Wino is, want we zien hem al aan de onderkant van het schip, die tonnen. Snits komt er bakboord op aan, hard voorrang. Maar we weten dat die tonnen onder het eiland waar loopt, dus dan kan die Wien in één keer skiften gaan. Maar zoals nou liep het, houden ze koers en snelheid. En ja, mooi slagje zo. Dus, het gaat van de vorige tonnenronding wie aanzienlijk. En nu kunnen we zeggen dat ze de aansluiting helemaal weer makken. Hè? Dan zou je dus al Snits thuisvoordeel. Het is, en dat is ik wel een beetje mijn eigen ondervinding. Het is net een makkelijke mar om te voorspellen wat er gebeurt. Want er zit aan een heel soort kanten zit wat bosjes, zit wat laan achter. Het dwarrelt wat. Het is net zo makkelijk als dat het als bijvoorbeeld op de Lemmer. Zo duidelijk en zo makkelijk te voorspellen. Dus we zullen zo nou naar Wosje dat er wat oren wienrichtingen binnen. En dat het ik misschien wel zo is dat een scootje op één plak van de mar hele oren wien had dan een scootje op de oren plak. Het is net oeral gelijk. En dat zorgt ervoor dat je in tegenstelling tot de wedstrijd van Juster misschien wel eens even wat wisseling zeggen. Maar het is wel verschrikkelijk leuk dat de nummers 2, 3, 4 en 5 in het klassement hier op nummers 1, 2 en 3 en 4 deze wedstrijd maatje. En ontnota is dat in het voordeel van Lemmer, want ja, die staat virtueel nou op een tweede plak in het klassement. Dus die is het Heerenveen voorbij. Zoals het nou luidt, is er verloren ervoor Snits en Ljouwt net een soort. Die gatjes ben ik wat grutter. Maar met deze stand staat Albert Visser op het tweede plakje op het podium. En Heerenveen op een tredde. En
het is Ljouwert die het beste kruisrakvinger had. Die zit naast Snitshast. En dan is het wel er is... wordt er nou heel verstandig zield. Er is geen die het loefduel aangeeft. Nee, en het is wat saai, dus dat hoed ik net voor iedereen. Dus voor Lemmer is het al goed. Snits die zou heel graag zien willen dat een van zijn directe concurrenten in de achterrij lezers hoort. Dat had hij echt nodig om nog een kans te hebben op het podium. Voor Ljout is dat ik van belang. Dus ja, die kan eigenlijk net oors dan zou het mogelijk die baan rondzielen en hopen dat Noor een fout maakt. En nou is het wel even, maar wat deze man toch wel weer even een plomja. Want wij zeiden van Grauw dendert er doorheen. En wat een waardeloze ronding. Wie het ik, konden we constateren. Maar Grauw had er in dit kruisrak net van profiteren kunnen. Die zielt nog heel tijd achter de jouwe rond. En die shut ik weer de zuidwesthoeken boven zijn tuur komen. Daar zal er ik een soort les van haar. Ja, en dat had de jouwer ook gehoord, want ze hadden zelden slagmakkers. Ze zijn tegelijk door de wingong en ben ze richting de margong om het zo te nemen. En op snelheid en hichten is de jouwer gewoon prima in staat om te matchen wat Grauw uit. Dus het is eigenlijk de constatering die we de laatste weken wel vaker die hebben. Als ze een keer goed in die wedstrijd zitten, dan ben ze qua snelheid prima in staat om de boel bij te houden. Ze hebben hem net loslitten. Ze zijn precies in dezelfde slaggong als Grauw. Daar hebben ze boppenbleun. En dan is het toch heel knap van de jouwen dat ze het gevecht om kunnen. Mooi de kampioen, zei ik wat over hun. Snelly dat zien skip had, daar kan ze tevreden over wezen. Lemmer alweer bij de onderste tonnen bij de Lietse Grienen. Dit is een Lietse kruisrakje we hebben nou in Geen. En wat een Lietse vaderwiense rek. Ja, nou ja, dat is de keus die mak is. Toch 12 van die kwarte kruisrakjes, maar deze baan. Maar deze is inderdaad wel heel kwaad. We zien nou dat het veld al langzaam een beetje uit elkaar loopt. We zijn al het verschil tussen 4 en 5 natuurlijk. Maar ook daarachter valt het langzaam, maar zeker een beetje in de plooi, in de volgorde. En dan wordt het een stuk moeilijker om een inhaalmanoeuvre te forceren. Lodewijk Meter hier in beeld. Ja, dit is een skipper die gewoon dit hier opvalt. Ja, de zoon van Jappie Meter. En skipper op de hele mannen. Nog wel wat wisselende resultaten, maar ik vaak heel goed voor inzield. En we vregen hem van de morgen waar hij denkt dat het terugkomt. We zijn een vrij jong team, een prettig jonge meisje aan boord. En ja, goed, we zullen als Leeuwen, er zit net een Leeuw in, maar we doen het best. En ik ben hartstikke tevreden. Juist misschien de zwarte bladzijde van dit hier. Dus je moet nog even knallen. Ja, want je zit er heel goed bij. En als het wat minder hege uitslagen ziels, dan is het echt 10 of vooruit. Het is, ja, als goed neigest, we zijn net constant. Dat klopt. We zijn wel ziek in de. Het is van, we hadden een van de liedste schipjes en minste tuig. En ik ben wel heel trots op mijn team wat we met elkaar bereiken. Want het is er een schip bij die had 20, 24 meter meer. En we doen er niks aan onder. Dus we zijn zo'n liedskefferke die af en toe van zich afbiedt. Nou, je moet nog een bieden. Nou, ik ging net bieden. Dan ga ik juist genade in, dacht ik. We gingen lekker om de soorten in de ziel en krijg ze de oren dagen. En proberen de prijs te pakken. Ik wil eigenlijk nog wel een keer de vlag in top hebben. Want dan hebben we van die hier al 3 keer onroeken kennen. En elke keer op het laatste moment krijg ik net. Nou ja, dat is... ik ben zeer tevreden. Een tevreden skipper van de hele mannen. Zien zware hier op dit schip. En heel mooi dat hij tie-out een zwarte bladzijde. Dat zeggen we juster. Een domme fout. En Elsen niet een keer was een domme fout. Maatje, maar als je dat zelf tie-houden, dan is dat ik over en uit en vergeten. En het vizier naar voren. Ja, en dan kun je er ook van leren. Hè. Zijn fout maatje, dat doen we al leer. En als je dat inzeugen, dan kun je de volgende keer daar oors mee omgaan. En dus dat is
absolute stap naar progressie. En nou, ik gelijk, ze had dit hier best wel een mooie dingetje. Het was er vaak nog van goede start, lezen er mooi bij. Misschien een beetje pech, mooi dan krijg je net op het podium. En per eerste dag in Grauw, dat ze ongeveer waren, zonder dat hun eigen schuld weer. Ja, de eerste wedstrijd van Lemmer wie jammer. Of het wie eigenlijk een foutje, maar het is jammer dat ze van 2 naar 4 gingen, omdat ze even daar een inschattingsfoutje maken. Maar wat ze zeggen is een jonge ploeg. Neem de positieve ding mooi van dit hier. Probeer die foutjes eruit te halen. Scherp dat wat aan. En dan ben ik grif wist van dat ze de volgende hier weer staan met deze ploeg. Jere, sjuggen we de leiders in deze wedstrijd. En het bopperste tuig van Lemmer dat er nou achter schoot. En Snits en Ljouwert. Ljouwert zal het nog dregen. Want ja, die stiert toch een 4 puntjes achter op, of 3 punten. 3,1 punt achter op Heerenveen. Krijgt ik weer een gemiddelde, want die ben er trokschuld van een oor Utrecht op staren. En dan telt dat gemiddelde iedere keer op. Ja, het is Lemmer wat deze wedstrijd echt onder controle had vooralsnog. Wat wel even interessant is van dit cruiserakje is dat het Heerenveen een oren slag maakt dan Ljouwert en Snits. En die kiezen weg voor dezelfde slag. Eerst helemaal naar de ronde van het wedstrijd werd het als. Schutter hier, ik wil goed uit. We hadden natuurlijk nog alleen nog Heerenveen in beeld, maar er zit gong in. Ze gaan hichten. Dit is een serieuze onval op Ljouwert en Snits. Lemmer, die had eigenlijk van geen les, want die had zowel controle over Ljouwert en Snits, omdat ze op dezelfde hichten lezen. En ze had controle over Heerenveen, omdat ze de jocht voorlezen. Dus welke kant de Wienik opdraait, Lemmer had dit cruiserak de boel volledig onder controle. Ljouwert, je terug de win. Ze hebben zien wat Snits doet. Draait hij hem er helemaal jochtboppen om ze vuile wien te aan. Of Litzel Koor nog steeds een beetje leven. Je zoen deze kennen. Snits had er belang bij dat een van de concurrenten, eigenlijk 2 van de concurrenten, een minder wedstrijd had. Dan is dit het moment om de eerste stap. En dan gaat hij al. En dat hij, ja. En begrijpelijk. Want soms zie je wel Little Koor wat leven. We moeten nog 2 weken met elkaar terug. En als je dit bij die ene door krijg je hem op een mooi moment waarom. Dit is net het moment voor dat soort gedachten. Ik Lemmer kent de tonnen nog lang net aan. We benijd het Veen ietsje verder terugzetten, maar het lijkt dat de commissie hem goed in lijn had. Want als je één keer bezield is vanuit de wal, dan. Nee, dan zit er geen keuzes meer in. Nou lijkt het erop dat dat wel het geval is. Nou, het zal eens benijden. Misschien dat Heerenveen een heel eind komt. Je mooi de Prinses Margriet kanaal dat het water begrenst. Ja, en we zien het krijg nog zien beeld. Ik ben toch wel benieuwd hoe dit uitkomt. De topjouwen komt weer dichter bij elkaar dan we dachten. Je schuift, ze hadden wien nog steeds wel heeg. Ze rennen nog steeds goed. Als ze daadwerkelijk maar 1 keer door de wien, dus deze slag de tonnen helje kunnen, dan is het Heerenveen. Wat Ljouwtse krijgt hier, die een heel soort meters goed maakt. En hier schuift de 3 scootjes, de 3 groene scootjes. Fantastisch gebroedelijk naast elkaar. Die maakt alle 3 nog een keer door de wien. En Heerenveen liekt die tonnen te heljen en dan komen ze heel dicht bij elkaar. Ja, en dan krijg je 3 vissers op die Harmen Brouwer. Ja. En kerst ze al hier aan. Ze liet je er nog wel, ja, ze liet je er nog wel voor de hel te kennen. Dat gaat nog goed, maar het is toch weer Sietse Brouwer van Heerenveen dat ontsluiting bij deze trein, want hij looide niet krijgt toch een aardig stukje achter. Ja, hij looide 4 achter. Hij doet hier een goede slag om de oorsluiting in eerste instantie met een maatje. En dan is het even nieuwsgierig om te zien in het volgende rak. Want hij gong het in de vorige keer dat dit rak weer. En waar ik heel nieuwsgierig naar ben is, liet ze elkaar nou nog steeds leven? Of zei ze van nou ben we wel een oerkonderwijs. Het wordt hier dat we eens even proberen dat we alleen maar voorbij kunnen. We moeten maar eens boven de zuil lezen gaan in plaats van keurig erachter. En dan voor jou het krijgt hij hem op tijd onder de praat. De wien is wel vrij, maar met in de draai had net zo volle gong. Maar er die tonnen nog wel helly. Maar de wien is nou weer vrij. Gaat net heel hut. Maar hij bezielt hem, maar het is het vinger wat er op het doorklopt bij Ljouwert. En voor de goede ouder, als het Heerenveen 1 scootje voorbij is, dan loopt hij virtueel weer op het 2e plak voor het podium.
prachtige strijd, prachtige beelden. Draaien, grien, genie en brune. Het is schitterend om dit gevecht te zien. Om de oren podium plakken. En dan zie je altijd zo'n finale. Ja jongens, de spanning is eruit. De kampioen is bekend. Maar dit is toch een geweldige strijd. Ja, het is fantastisch. En tuurlijk, uiteindelijk gaat het om de winnaar. Maar ik ben net helemaal. Want we huldigen straks treien. Er komen treien op het podium. En dat betekent dat er van deze scootjes 2 net opstaan. Ja, en dan zie je er toch liever wol als net op. En de winnaar is al bekend. Dus het heegst haalbare op dit moment is het tweede plak. Dat we dan chance strietje gaan voor de tweede plak is natuurlijk fantastisch. Lemmer is onderwijs. Maar dat Gotchi is heel iets. Die maakt nou ik wat loeven om snits achter hem te houden. Maar stel als hij je wint, dan had er 4 winningen. En Grauw met 2. Wat zou je dat door Grauw? Dat zou je dat ze heel constant zielt hebben. En dat ze met minder oerwinningen toch al de voorlaatste dag kampioen binnen. En dat is het in Ziel. Het gaat er net om dat je de meeste wedstrijden winnen. Je krijgt wel eens weer een de bonuspunt. Want je krijgt 0,9 in plaats van 1. Maar Ziel is een sport dat gaat door constantheid. Consistency wil ik zeggen, maar ook constantheid. Je moet door een langere periode constant presteren. En dan ga je het winnen. En je ziet op het achterdek al een beetje droppen en razen. Hè? Van net heger, harm naar beneden. We willen net, dat loeft u wel aan. Maar ja, Snits had alle rug daarop. En die denkt, ja, het is mooi West. Je had hem koppositie een hele, of een oer nou inmiddels. Het stiert voor wat actie. En dat vind ik wel mooi om te zien. Ik denk dat dit het moment is om die strijd vol aan te gaan. Want de afstand naar nummer 4 en 6 er achter in beeld met Jouweren en Zuidwesthoeken. Dan ben ik even grauw kwijt. Net goed zien wat er gebeurt. Er is nou zagrut dat je prima dat gevecht omgaan kan. Nou zien we Jereveen en ik, die gaat nou omheeg. Achter Ljout langs. Ja. En Ljout gaat mooi. Dus dit is het moment. Ik denk dat Jereveen echt feelt van Ljout is net snel genoeg. Ze gaan net hut genoeg. En als je dan zo'n actie dit is even een keer. Daar gaat Snits, daar gaat Lemmer. Ja, dit is toch fantastisch. Ze gaan alle hier. En daar komt straks wel weer een oor in de horen. En waar er net in mooi doet is Ljout. Die kiest ervoor om dan toch deel te horen. Even een pripperke. Maar Ljout, nou maar zo even vertellen. Ljout nou trol hoeven matten. Want het vind je, dat lijkt het er oorheen te komen. Ja, ze gaan ervoor om, ik weet niet dat ze zelfs gijpen, maar ze gaan er echt voor om van, nee, wij gaan net mooi in dit loefduel, wij willen vrije wien. Wij gaan ervan uit dat met vrije wien, dat we die meters goed maken kunnen. En ja, het is kom om te zeggen, maar er loopt nou geen gate in. Dus we moeten alle dezelfde kant om de tonnen. Lemmer loopt voor en die doet zijn uiterste best om die binnenkant te verdedigen. Dus die denkt, je moet mij wel inhalen, maar als je hem dat doorgaat, doe je dat boeten om. Ljout die zei, ik doe net mooi in het hele speeltje, ik hou vrije wien. Maar we zien al op dit beeld dat Jereveen boord aan boord loopt, maar Ljout. En dat die zeer waarschijnlijk hier een plakje opschoven gaan. Dus het moeilijke van zo'n gevecht is altijd dat de eerste die het gevecht uit de waai gaat, Ljout in dit geval, dat jouwt vaak aan de oren ik een signaal van, oh ja, laten we dan maar mooi gaan, want oors zielt Ljout eromheen. Dus dan probeer je het goed te doen, maar voor ten nou stopt het loefduel en ik denk, dan ben je alsnog slachtoffer van de situatie. Dus hier komt dat Kasparov-verhaal weer een beetje om de hoek. Van, probeer je vooruit te denken. Had ik dit toch, wat doet dan mijn concurrent? Had ik dit toch, wat doet dan mijn concurrent? Dus in dit beeld zien we, Lemmer had succesvol deze aanval uitslijn. Had de binnenkant onder controle. Ljout rent hier het risico om een plakje te verliezen. Ljout weet ik dat hij meer punten tussen de oren scootjes had. Op dit stuit ik al is hij alleen nog het Jereveen voorbij of Snits voorbij, dan verhoor het voor hem nog niet. Nee, dus wat dat betreft snappen we, ik wil wat hij zijn keus. Ja. Dus als hij denkt van nou, die draaien maar alle hem heen en dan maar een winning en als je hem wat erachter nog mee bad. Maar het is een hele mooie strijd. Hè? Maar Ljout toch, die doet gewoon net een soort fout. Hè? Maar valt nou, het lijkt het wel, we krijgen naast het podium. Hoe zoer is dat voor die man? Ja, heel erg. Heel erg. Om meerdere redenen. Sowieso weten we inmiddels dat ze dat vorig jaar mooi maken. Dat is schande. We weten hoe belangrijk dat is. Het is ze zielen, ze hadden kwaliteiten ervoor. Dus ze verdienen het ergens ik wel. Overigens die oren ik. Maar wat ik nog belangrijker vind, het is een team in opbouw. Ze hier vorig jaar al die aansluiting maar de top.
krijgt net op het podium. Dit hier hebben ze ik heel vaak zo. Nou, dit is de belangrijkste uitdaging van Grauw. Dit is het eerste skip wat potentieel mooi van kan. Maar je bent net zomaar uit het niks in een keer kampioenskandidaat. Dus je wil even op dat podium staan. Ook voor de ervaring, zodat we volgend jaar die stap zetten kunnen van treden naar eerste. En van boeten het podium naar eerste, dat is dan wel weer een grote stap. Het shut er wel naar uit trouwens dat ze hier vrij voorkomen. En vol een goede kans hebben om inderdaad, en je ziet het in beeld, het is Snits wat nou een luchtduel aangeeft met Heerenveen. En dan wordt Ljouwert belenen voor de keuze die ze krijgt maken om uit het probleem te blijven. Prachtig om te zien. Schitterende strijd. Het is Ljouwert een scootsie dat echt dik vrij voorloopt. En het tweede plakje van Snits oorneemt hier in deze wedstrijd. Ja, en het is wat saai. Dus het is echt traaien green en scootjes Tjenie en Brune. Want die krijgt ze nou aan alle kanten om de heren. En we zeggen dat al deze... Ja, ik vind het fantastisch. Ik vind het mooi dat de strijd is. Er wordt versield. Het gaat nou mooi. Jouweren daarachter wordt aanzienlijk lietser. Dus dit weer het moment dat de actie inzetten werd. Ze hadden maar Jouweren voor gekozen dat dit het moment weer. Maar dat zwaar er wel voor dat de aansluiting maken werd door de Jouwer. Dan zou ik... Nies krijgt natuurlijk 3 vissers, maar het zijn 2 vissers en een zwager waar in een brouwer 214 is. Maar laten we even de orenscootjes nemen, want je denkt dat er misschien maar 4 scootjes ontzielen binnen. Nee, daarachter zitten nog een heel soort orenscootjes. En die zullen we even nemen. Het is op het eerste plak nog heel iets lemmer. Het is Ljouwert dat op schoot is naar een tweede plak. Dat gaat ten koste van Snits. Heerenveen, de hield het nog op het 4e. Het 5e, de Jouwer. Die zielt er mooi vrij tussenin achter deze ploeg gewoon. De Zuidwesthoek houdt staan op een 6e plak. En had ik Grauw weer achter hem litten. Ik heel knap. En dat dus zo'n Grauw 8 de hele mannen. Die schoot ik op een mooi stukje op. Die is in de strijd mooi Grauw. 8 lang waar Sinjewoord zijn. Alve Huzem. 12 Jennewoord. 13 dag Drachten. En 14 Akrum. Die had Juwet een off-day. Ljouwert op het achterdek, achterom Sjen. De loert er nog heel tijd uit. Een heel lang voor de wiensrak. Lemmer had gong even dat luchtduel aan. Daar ziet Snits vlak achter en Sjen nou al even wat voor consequenties dat voor Snits had. Ja, mooi om te zien. Ja. Ik vind het leuk dat ze dat gevecht aangaan. Nou is het weer even gebeurd. Want Lemmer die als eerste hier bij die tunnel aankomt. Ljouwert als tweede. En het liep erop dat Snits en Heerenveen ik zettel had voor het plak waar ze lezen. Het Heerenveen liep even een plakje op te scoren ten koste van Ljouwert. Gaat dit eigenlijk net gebeuren. Het zijn alleen nog Ljouwert en Snits die van positie wisselen. En we zullen zien de volgende beslissing die maken we er is gaan we weer voor die slag onder het eiland langs. Die in het vorige raak dat we hier weer Ljouwert een heel soort opleveren had. Of gaan we voor de safe optie die Snits eigenlijk elke keer kiest. Nou, zo snel mogelijk stuurboord de Marine. Wat we in dit beeld heel mooi zien kennen is dat Ljouwert en Lemmer die lijnen een beetje naast de riegen van de orenskoetjes. Dus die hebben echt vrije wien. En de oren, Snits, Heerenveen, daarachter Jouwer, die lezen al hier op één lijn. En ondanks dat er best wel grote verschillen tussen zitten, ga je toch wat les van elkaar. Dus qua positionering had Ljouwert het uiteindelijk fantastisch dingen. Die bent dat gevjocht uit de waaigong. Die gong er vanuit, gokten erop dat ze nog een kans kregen via de boetekant. En dat is fantastisch uitpakt. Wat mij betreft een heel mooi staaltje ziel hier in het Vaardewiesrak van Ljouwert. En dan pakken we de virtuele stand er ook weer even bij. Want dan, als we het nou zo snel even uitrekening kennen, is het het Heerenveen dat van het podium afvalt. En scoot Ljouwert een plakje op. Die komt dan op een derde plakje op het podium. En op de tweede plak nog heel tijd Lemmer. En de kampioen natuurlijk, Grauw, ja, die zit vast. We zullen het even narekening, want het is een heel... Ja, nee, ik denk dat het verschil tussen Ljouwert en Heerenveen nog krek wat grutter is. En dat het voor Ljouwert nog net genoeg is op dit moment. Maar het is duidelijk dat zij
voor Heerenveen wezen moeten en dat Tessa volle mogen skippen tussen moeten. En dit is de eerste slag maken en we zien bij deze onderste tonnenronding dat zij voor de aanval inzetten op de leerder van de wedstrijd, op het scootje van Lemmer en dus inderdaad kiezen voor de slag de Marien. Hij is wel heel snel in de zin van hij gaat nou hoe stuur wordt, maar hij komt al die skippen die hoe bak wordt voor de wien komen. Dus daar had hij wel wat les van. Ik denk dat ze iets zien op de mar dat het de moeite waard maakt om daarvoor te gaan. Want ze gaan nou aan even door dat veld heen, maar daarna gaan ze vrije wien de mar op. Een hele duidelijke keus. En ik wil mooi dat ze zacht voor de aanval gaan op dit moment. Het is denk ik alles op neer. Zo van, er is maar één plakje waar u Joert hem gaat, omdat ik de cijfertjes nog even terugkrijgen maar wat precies de staan is. Ja, maar dus zij weten ik, wil ze op het podium komen, dat Ljouw het nog een puntje pakken moet. En dat er wat oren tussenuit vallen moet. Het is nog heel tijd inderdaad een Lemmer op een tweede plak podium. En Heerenveen te redden. Mooi, 2 punten verschil nog met Ljouwert, zoals het nou erin leidt. Ja, maar Ljouwert had 2 hele belangrijke dingen bereikt in het vorige rak. Ze zijn zelf een plakje opschoot. Dat is hartstikke goed. Ze gaan nu voor de aanval. Maar door dat loeven en door die actie die de West is echt de Jouwer die een beetje de aansluiting maken had met de top 4. En dat is wat Ljouwert nodig had. Er moeten meer scootjes in de buurt komen die tussen hun en het Heerenveen eindigen kunnen, zodat ze dat verschil goed maken kunnen. Als ze maar die 4 voortzielen, hebben ze een mooie wedstrijd. Is voor Ljouwert net genoeg. Ze hebben scootjes nodig. Dus ik weet net dat ze het bewust doen, maar je zo'n ze kennen, hey, hoe meer rommeling en hoe meer loefdueltjes wij met die 4 hebben, hoe beter het is. Voor je eigen wedstrijd wordt het dan wel moeilijker, want de kans dat je zelf wat verliest is ik aanwezig. Maar dat is wat mij betreft de alles of niks waar we toe hebben. Laat het maar een beetje waarom komen. Zwaar je maar dat het een beetje bij elkaar komt en dan maar eens zien wat er gebeurt. De wedstrijd, Joert, op een snitse maar de finale dag. Waar de kampioen al bekend is, waar de lof die op hem brengt. Wat ik nog een verhoring van Wien brengen kan, Rolf. Hè? Ja, dit wat de lof die we nog zeggen is echt zo'n typische Nederlandse lucht. Hè? Dat heldere blauwe, mooi wat skippenwolkjes. Deze wolken zijn net zo groot dat ze heel volle invloed hebben op de Wien. Dus als je echt van die donkere wolken zegt waar het uitrijdt of krijgt net uitrijdt, dan had het echt impact. Dit is wat hegere bewolking, wat dunner. Daar zullen de zielers net zo volle les van hebben. Het toont wel aan, vaak, dat doe ik even maar een liedje slag om de arm, maar vaak als het dan een beetje opklart en het wordt wat blauwer, dat betekent vaak wel dat we wat meer, een beetje meer wien krijgen. Dus ik heb goede hoop dat de wien die we nu hebben op zijn minst steenbloot en misschien nog wel een beetje toeneemt. Dus even wachten op hoe deze slag uitpakken gaat. We gaan Ljouwert jongen die voort door de wien ging, die is inmiddels terug de lijn van voor de Wiense skippen hinnen. En die had vrije wien, die maakt het echt een hele lange stuurboordslag eerst. En het is Heerenveen dat nou net helemaal naar het eiland gaat, maar als eerste van de treien door de wien gaat. En Lemmer die de boel weer probeert te controleren. En nu is het, de keuze is makkelijk. Nu gaan we zien hoe het uitpakt. Ze kunnen nou net zo vol meer ontwaan. Het is nou duidelijk wat ze dwaan maken. Het is nou echt voor Ljouwert. Ze gaan een hele duidelijke keuze maken. Het is nou gewoon zelf zo hard mogelijk zielen. Als de wien nou draait of net. Je gaat nou geen oren keus meer. Dus eigenlijk is het nou vrij simpel. Zo hard mogelijk zielen. Dat wordt Ljouwert. Die zielt hut. Lemmer zielt ik hut. Nog hield hij het op kop. Van de eerste tonronding. Heerenveen had een orenslag maken. Ljouwert had een orenslag maken. Zielt wat leger, maar zielt hut. Heel nieuwsgierig, want het zijn extremen hè, wat ze nou kiezen. Ja, dit is een mooi cruisakje. Dit hebben we al eens kofkernetje. Dit is een wat langer cruisak. Er zit wat langere slagen in. Helemaal rechts in beeld zien we nou dat Snits pas door de wien gaat. En nu gaat Ljouwert ook door de wien. Dus we hebben eigenlijk de 2 scootjes. Snits die had een hele lange bakboordslag maken. Ljouwert had een hele lange stuurboordslag maken. Ze zijn nu allebei er weer omdraaid. En ook hebben we zien wie het, en dat door zeiden strakjes, van ja, is het dan wat wij doen gemakkelijk? Op dit moment wel, want we willen alleen maar te beschrijven wat ze dienen hebben. Zij moeten het voorspellen en wij gaan zien hoe het uitkomt, wie uiteindelijk de goede slag maken had.
De twee dingen die we eigenlijk zien hebben is dat de scootjes, en dat we in dit kruisrakje, maar ook in de vorige, die eerste maropgang, die liet je wat meer wind te hebben. Maar in het vorige kruisrakje gingen we Ljout, die onder het eiland een wat betere hoek hier. Dus die hier net per se meer wind, maar die hier wel heeg. En het liekt er een beetje op, en het vertekent altijd een beetje in dit beeld, maar het liekt er een beetje op dat de Lemmer daadwerkelijk een iets beetje heger zielen kan dan Heerenveen hieronder. En dan zou het zo wezen kunnen dat toch dat eiland weer een iets beetje de wind beïnvloeden, dat ze toch weer een iets beetje heger zielen kennen. Ja, hier zien we 0 zwaar en alles onder controle. Ontspanning. Dat wel een beetje Deljan. Maar dan stuurt het makkelijk, hè? Ja, het is wel nou. Snits liek het er toch wel een beetje les van te hebben. Die had dat vlaagje en dat opdraaien wat Ljout hier in het vorige raak wel even nodig. Dus ze mikken wel wat heger. We zien hier Jochs in beeld. Hoe komt Ljout uit? Ljout is al uw bakboord voort. Die komt al op de tonnen aan de andere kant. Daar zien we Ljout. Hier zien we Heerenveen. Daar zit Lemmer nog boppen. Ken Heerenveen voor Ljout del. Het komt weer heel dicht bij elkaar in de buurt. Het Heerenveen gaat al door de wien. Houdt dat in dat zij denken dat Ljout de tonnen ik net rennen kan? Nee, ze gaan deze ton rechtsom. Dus ze moeten allebei nog een keer door de wien. Ja, het meest belangrijke denk ik, waar we nou even een schema is als Snits die tonnen in één keer helje kan. Want als dat zo is, dan had Snits inderdaad, en hier zien we het, maar ze zien hoe heeg dat die kennen. Rechts in beeld, dus rechts onder in beeld zien we Snits. En die mikt volle heger dan de Lemmer. Dus dat hege stikje hier, fantastisch in beeld. Wat Ljout het vorige rondje hier, in precies dit kruisrak, had Snits nou. Dus die gaat goed opletten. Die maak je daar nou maximaal gebruik van. Die slaan hier echt een god met de nummers 3 en 4, Ljout en Heerenveen. En komen heel dicht bij de Lemmer uit. Dus ondanks dat het wat minder wind liekt onder dat eiland, is het nou 2 keer op regen dat dit echt een hele goede slag is om hoe stuurwoord hier bij deze tonnen aan te komen. En misschien zelfs wel een wisseling van leider in deze wedstrijd. En daar liekt het wel op. Het is wel Lemmer wat voorrang had. Dus Snits zal wel een ronde voor Delmatten. Ja, ze horen wat heeg. Dus ze zielen bewust wat de 4 uur die tonnen. Maar ze hebben ik meer gong. Ja, maar ze jouwen alleen maar de ronde om door de wind te gaan. En dan was ze daarna met volle gong doorheen. En dat gaan ze redden, ja. We jaren het aan het publiek. Voor het thuispubliek. En Lemmer heel traag om die tonnen heen. Wil Snits gewoon trogliedje ken. Ja, en in diezelfde slag gaan we Jouweren en de Zuidwesthoeken die echt een soort meters goed maatje op de Heerenveen en Ljouwert. Dus de wedstrijd die we hier met Fjouwer op kop. De Fjouwer favorieten zou ik zeggen, maar de Fjouwer werd het om lieken te gaan op kop. Die krijgt nu een hele orde wending, want het is de Jouwer die dezelfde slag maken had als Snits. En echt volle bak de aansluiting vindt met de nummers 3 en 4 in deze wedstrijd. Wat doet de Jouwer? Ken die voor Heerenveen? Ze nemen het risico. Het wordt heel dichtbij. Maar we zorgen. Het lijkt het al je goed te komen. Vind je koers? Het is Heerenveen wat het slachtoffer is hier van dit kruisrakje. En Ljouwert zal het heel mooi vinden dat er nog een scootje tussen zit. Het verhoor het voor eerst niks voor het podium. Nee, maar het schoot wel weer wat meer in elkaar. En we binnen nog net, dus het wordt spannender. En heel knap van de Jouwer. Maar dat is ook een gevolg van de voele strijd ja, bij de eerste Fjouwer. Ja, ze bent dichterbij kwam terug die voele strijd in het vorige Vaardenwiense rakje. Maar deze had ze volledig op eigen kracht verzinnen. De goede klap, hetzelfde als die Snitsmaker had. En dit weer even zo'n voorbeeld van net oerel op de mar is de wien hetzelfde. De scootjes hier onder het eiland, die koen een stukje heger, die hier meer wien. Ja, en dan zie je dat je toch samen in één keer 2, 3, 4 lengtes goed maatje kennen. En nu is het voor Heerenveen vooral zaak om rustig te blijven.
Want ze zit nog steeds op het podium, ze zilde stand, ik witte. Maar het viel toch net lekker dat je als je fjouwer zag 4 voor binnen. En nou in één keer zie je de jouwer. Dan denk je, waar komt die van? Die loopt toch een 1 achter. De Zuidwesthoeken, nou ik om de bopperste tonnen. Wiels voorop, Jappie Visser leidt. 5e plakje in het klassement dit hier. En had duidelijk de wijne boppen in slijn. Want oren jaren ging het nog net zo best. Het podium is nog wat 4, maar dit is Kreers. En hoe sjocht hij nou weer om op Sicilië? We hebben al weer een hartstikke mooi moment. Hand in het kampioenschap. Er is nog wat te vlennen en er is nog wat te heljen, maar dat zullen we straks op het wetten. Dat is, je hebt er toch denk ik in controle op, gewoon goed starten en dan zullen we goed het houden. 2 keer de Dijprijs, dit kampioenschap. Dus dit kampioenschap is slagen voor die. Ja, het is wel slagen. Het gaat wel heel erg goed op model. Het ene moment ben je eerste, daarna ben je 8e. En dan is het weer goed en dan is het weer wat minder mooi. Dus het vlucht alle aan de kant uit. Maar we staan er op zich ten opzichte van die hiervoor prachtig maar bij in het klassement. Nou, we zullen zien dat we dat jullie behouden kennen. Nou, dan is het seizoen geslaagd in mijn beleving. Ja, voor het eerst eigenlijk zonder de skipperswisseling van je hem naar dat je hem echt mooi doet bij de boppersten. Ja, eigenlijk wel ja. Ja, wij hebben aardig aan de loop dit hier. Het valt altijd zin, want je moet eigenlijk het hele kampioenschap wel terugbloeien, experimenteren om het samen te zetten. Want het spul is eigenlijk het tuig verhoren, de vakken verhoren. We hebben al een paar keer dagen al de hand met wat flink wat wien. Ja, ik kan toch merken dat het dan daarna net hetzelfde meer is. Hè? Dus je bloedt altijd wel een beetje ziekje, maar de basis om het samen te zetten, wij hebben maar begonnen in Grauw weer prima. Maar kan je nou zeggen als skipper van, nou heb ik het in de vingers? Nee, elk zeil wat straks weer komt, elke vak is weer oors. Er zal misschien wat verhoren in bemanning. Dus je bent alle eren weer opnieuw. Moet je alles eigenlijk weer opnieuw bezieken, maar met de basisvaardigheden die je dan dit hier maar weer leert hebben. Zo. Nou, een steile leercurve zoals ze dat dan nemen. Hij leidt voorop en hier achter hem Albert Visser. Supertjutte dat ze Omke en Neef beide 3 keer eerste worden dit SKS kampioenschap. Dat doen de Vissers goed. We zitten weer in het Lietse kruisdrakje van de Lietse Grien en de Boppeta. Ja, en wat we tijdens het interview zeggen, een mooi interview trouwens. Ik denk inderdaad dat ze naar Boppe Foen gaan. Volgens mij hadden ze een goede samenwerking of gearwerking mag ik zeggen natuurlijk, op het achterdek. Als je de ploeg bij elkaar horen kennen. Ik zou inderdaad zeggen hoe echt net elk seizoen opnieuw te beginnen. Je wil, waar zat je nou eindigen? Dat is de basis voor Takom hier. Dus je wil voortbouwen op dit. Maar volgens mij doen ze dat hartstikke goed. En denk ik dat ze volgend jaar echt wel een van de podiumkandidaten wezen zullen. Wat we ondertussen ook zeggen is dat het scootje van Grauw eigenlijk, wat we net wen binnen van ze, weer even een iets missetje hier. Die moesten bij de bopperste tonnen krijgen en dat weer net in beeld. Maar 2 keer nog even door de wien. En dat kost een heel soort. En waarom zeg ik dat? Dat is benammen van belang voor Ljout. Want Grauw is het scootje op het zonde plak. Die lieken ek een beetje de aansluiting te vinden. En Ljout had scootjes voorin nodig. Maar door deze actie is eigenlijk het gat tussen de Zuidwesthoeken, tussen Starum en Grauw, is gigantisch worden. En op dit moment is dat alleen een nadeel van het Ljouterscootje, wat ze volle mogelijk scootjes tussen hun en Jereveen in gaan matten. Het Jereveen, nou om de tonnen, maar de hele tijd nog de jouwere. De Tusken, Zuidwesthoeken, zielt ik een prima wedstrijd. Die zet gewoon de Grauwstes op een grutte efterstaan. Ljouwert had weer voor de onvalkeersen. Die is gretig. Die wil maar één ding. Die wil een duilwinning. Die is gelijk bij de eerste onderwinske tonnen. Door de wiengong. En doet gewoon de hele tijd wat oors door. Ja, wat nou wel verrassend is. Want in het vorige rak, om je maar even mooi te nemen naar het vorige rondje.
Toen wie het Heerenveen wat een hoop meters goed maken maar de slag in één keer naar het publiek daar. Die kon maar één keer door de wien kon ze de tonnen helje. De vasten kiezen er alle drie voor om net te doen. Dus Ljout begint ermee, gaat door de wien, Lemmer draait mooi, Snits draait mooi. En dan is het de Jouwer op het vierde plakje die dan als eerste de keus had om die slag wel wat langer te maken. En dat is ze Griffik dan. En wel natuurlijk zou ik een die-overwinning, maar als hij de die-overwinning pakt en er zitten nog fjouwerscootjes tussen, dan had er ik een podiumplak. Dus ja, dan zou een hele mooie afsluiter wezen van je kampioenschap. Hè. Als je zo'n die nog, dan ga je de winter een stuk rustiger in. Ja, en dan kun je ook even die smaak van de verleden jaren voor het spelen. Ja, je kent van zeggen wat je wil, maar als je 2 keer op rij vierde worden. Heel dicht op nummer 3. Terwijl je eigenlijk de serie deel zette om op het podium te staan. De laatste wedstrijden hadden ze natuurlijk, en misschien komt dat door de ziektes in de ploeg, maar de laatste 4 wedstrijden, eigenlijk sinds die ellende op Starum, hadden ze het net helemaal meer lekker inzitten. Hadden ze toch gekregen wat de volle punten pakt. Lemmer en Snits. Boppen zien de Geuloen. Had nog heel tijd een hele goede uitgangspositie, want daar zit wel een aardig gatje tussen. Hè? Ja, en we zien nu dat Ljout de klap naar stuurboord maken. Die zal nu helemaal teruggaan tot het publiek, zodat ze in één keer die eerste tonnen helje kunnen. Ja, en eigenlijk moeten we zeggen dat de beste mooie cruiserakje inleidt. Dus het is nog steeds jammer dat ze over dezelfde boeg beginnen. Dat ze al de ton op dezelfde manier ronden. Maar de cruiserakjes die erin zitten, zijn hartstikke leuk. En er zijn echt kansen om in te helen. En we zien het ook onder wisselingen. Hè. We hebben wisselingen van 1 en 2, maar we hebben ook wisselingen tussen 3 en 4. Het is gewoon een hele mooie wedstrijd om nooit te zien. En het is heel mooi dat we nog steeds net weten wie uiteindelijk tweede en derde op het podium binnen. En dat we onvallende skippers hebben. Want het is nou ook een beetje alles of niks. Hè? Ze gaan ervoor. Het is net zo dat ze, voor wie dan ik, hoe het ik uitpakt, ze gaan alle jaar dienen wat ze dwan maken. Ze gaan ervoor, ze pakken de kansen, ze creëren de kansen, ze dwarren een gokje te nemen, ze gaan het loefduel aan, ze gaan op het juiste moment het loefduel net aan. Want dat is ook een kunst om rustig te blijven op de momenten dat het eigenlijk net kan. Dus vooralsnog, chapeau voor deze hele kopgroep. En kunnen we eigenlijk zeggen dat op basis van deze wedstrijd, degene die op het podium komt, die had het ik verzinnen. We sjuggen even naar Snits en Lemmer. Lemmer zit wel heel dichtbij, want die moet al afvallen. En dan zal die straks op bakboord de Snitsers weer zien komen. Dus is ik nog een volleindige strijd. Het is hier wel weer Lemmer dat dichter bij Snits kwam is. De druk zit er maximaal op en we gaan deze 2 nou in beeld, maar er is nog een derde en dat is Ljout. En die zit er ik net zo 4 achter. Die had die slag maken naar helemaal er maar op. Hier hebben ze alle 3 in beeld. Ben weer de 3 green en scootjes. Die gaan op dit moment even de bruine vloot hebben ze achter zich litten, maar Jouweren en Heerenveen. Maar het is wel zo, als Ljout hier daadwerkelijk de ontsluiting volledig maatje kan, dan is de strijd voor het podium weer helemaal hier. Daar komt Ljout aan, rechts. Oer bakboord. Had varing op deze scootjes. Ze zullen er nog wel voordeel kennen, Snits en Lemmer. Maar het gat is liets. Het is nog net een seizoen. Sjucht ik Albert Visser. Want hij weet, en dit is mooi, even die snelheid weer, daar mooi shut. En naar de wien en naar het skip van de orenpartij van Kenneke. De holle staat gewoon net stil. Ken het net. Ken het net. Het is Ljout wat er ik maar in gang aankomt. Kenneke voordeel. Dit is een belangrijke beslissing. En oors moet er mooi draaien. Het lijkt erop. Nee, het lijkt erop dat het Troddewien. Jij gaat Troddewien. Is het Ljoutje dat oer de lemste zinnen gaat? Ja, ja. Of ze moeten snel op gang komen dat ze het smarge Wienjan kennen. Maar tjö, is de Lemmer net te let of gaat Ljout gewoon in ongeval? Het Ljout gaat gewoon in ongeval, want daar zit draai ik de Snitsers. Ja, dus Ljout hellen de tonnen nog net. Die moesten sowieso nog 2 keer door de wien. En die kiezen ervoor om dat nood te doen. Onder de snekenpan, zodat ze zo vol mogelijk vuile wien jouwen Snits.
Maar dan was ze straks daar ben je nog een iets keer te terug. let mooi, hè? Want ik bedoel, deze hier haast nog beter. Ja, het is de keuze tussen hier een visser of een visser. Want oors wie je lemmer voor het west. Want Ljouwert kan net draaien. Het is wel Jappie Visser die hier de Ljouwerters op slot zet. En kan dan lemmer daar weer van profiteren. Oei. Het lijkt het haast de wedstrijd van 2018 wel. Werd het zo spannend wie op de finish. Maar ja, dit is eens haast de hele wedstrijd spannend. Ja, dit is fantastisch. Het is mooi dat de vaste nooit de rondte krijgt om uit te rennen. En dat er de hele tijd die wisseling binnen. En dan is het al terecht. Ze zit hier in de tank, maar we krijgen voort alweer een bakboord-stuurboord situaties. Met 2 scootjes op bakboord. En dan de lemmer op stuurboord. Kind die daartussen of net. Het liep het er net op. En dan laat Ljouwert dan toch weer boppen. En dan, want we moeten bakboord die tonnenronde. Hè? Je moet iedere keer even schakelen met zo'n glas. Dus ze moeten de tonnen links van hun skip houden. En hier liep het toch lemmer het slachtoffer te wezen. Ja, die moet erachter de hel. Dus lemmer zak het nou een tweede plakje. En kan Ljouwert snits genoeg aandekken om hem te moeilijk te maken om die tonnen te ronden. Ja, zat het nou liep het van net. Het liep het dat Snits gewoon vrije wien had. Die zal nou een heel iets beetje onder de tonnen mikken, zodat ze even op gong komen kunnen. En dan, als het nodig is, kunnen ze die snelheid broek om een opschitter om die tonnen heen te rennen. En dan liep het dat de eerste onval uitslaan wordt. Dus je stuurt ze een heel iets beetje op. De vak klapt een iets beetje, maar ze redden het makkelijker. En dan valt Ljouwert er gewoon achter, denk ik. En dan hebben we Snits op 1 en Ljouwert op 2. Maar trots dit gevecht en dit tech-duel zo en we zien een reed vlagje. Dit hebben we even mis. Want dit is een reële vlag bij Ljouwert. Dan ben ik heel benieuwd om die oerstartsituatie te gaan. Dat zou dan zien de lemmer wezen, neem ik aan. Want dat zij net genoeg rond te joegen voor Ljouwert dat hij aan zijn rug trof hoor. En dat lemmer te let de draai inzetten. Nou, dat jouwt weer hele orenperspectieven. Ja, en als Ljouwert daadwerkelijk inderdaad mooi een vlagje door de finish komt, dan zou dat ik wel even verveeld wezen. Want dan krijgen we dezelfde situatie als Juste. Dat we op het moment van finish net direct zeker binnen van de uitslag. En dat is toch altijd jammer. Het is onderdeel van de zielsport. Je haakt gewoon geen skiertje achter op het wetter. Je bent je eigen skiertje achter. Maar dat zou wel jammer wezen als dat daadwerkelijk ik weer in de jurykamer beslist worden had. Ja, en we zien het Jereveen die succesvol de onval op de Jouwer inzet. Dus die denkt wat ervoor gebeurt, we moeten erbij wezen. Daarmee zijn ze weer iets zekerder van hun podiumplakje. En we zien ook dat de wind er een beetje uitzakkert zo langzamerhand. Het gaat alleen net zo hard meer als aan het begin van de wedstrijd. We krijgen in die bevestiging dat het protest van Ljouwert in de lemmer is. Dat is op het wetter terug uit de radio mensen kan opvangen. En ja, dat zou dan wel spietig wezen. En dat zou ik, want het wie hier ik zou west, als Ljouwert zijn slag tros zetten koer, hier hij ik voor Snits wist, hè, die hier direct achter de helmatten. Dus die had hem dan wel zeker wel hinderd. Ja, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik hem net helemaal scherp heb welke situaties dit gebeurd is. Dus ik moet hem straks even weer omzien. Het wie de bakboord stuurboord toen Ljouwert op bakboord omkwam, Snits die draaide omdat hij zegt dat hij er net voor deel koer. En toen gong Ljouwert die gong maar door de wien. Ja. Waarschijnlijk omdat hij van zijn koers afwijken moest. Wij dachten hij doet het tactisch, maar hij moest van zijn koers af. Ja, maar dan vraag ik mij nog steeds af waarom dan het protestje in de lemmer? Wat had die in dat Ljouwert? Hij was hinderen, denk ik, op zijn paard wat hij rug trof. En dat het lemmer te let draaide. Het grote voordeel is natuurlijk wel dat we het beeldmateriaal hadden. Dus we kunnen voor de situaties achterhouden. We kunnen altijd even dat we omzien. En ik weet net dat de jury er gebruik van maakt eigenlijk. Dat is het grote voordeel natuurlijk dat de wedstrijden zo fantastisch in beeld gebracht worden. Ze maaien de beeldenbroeken en ze broeken ik worden de track and trace. Maar track and trace is altijd zit wat meer marge in. Ja. Maar we hier het fantastisch in beeld. Dus we kunnen gewoon machinaal rustig voor omzien. We gaan naast de jury zitten, dan zullen we machinaal die beelden bezien. En dan zullen we zien wat voor feiten we vinden kunnen en eventuele regels die brutsen binnen. Zuidwesthoeken. Houdt nog staan. Sien grauw.
op de 6e plak om de bovenste tonnen. Als 5e wie daar de Jouwer omheen. Als 4e Heerenveen, 3 Lemmer, 2 Ljouwert en 1 Snits. En er hing het een rede protestvlagen nog heel tijd bij Ljouwert. En die is zien het scootje van Lemmer. Ja, op deze beelden is duidelijk te zien dat de wien echt wat minder worden is. Dus dat rakje, dat loefduel ontstieën en dat er wat meer wien. Als je datzelfde nodig en Lemmer liek het ervoor te gaan, die gaat wat omheen. Dus we zeggen Heerenveen en daarachter de Jouwer die wat meer snelheid had dan de scootjes van voren. De wien die komt van achter. Geer ze deze snelheidbroek om de aanval in te zetten. Het liek het erop dat de Lemmer en de Snits het gevaar sjuggen. En probeer je op te sturen, zodat ze net aan de binnenkant, maar aan de buitenkant komen. En het liep erop dat Ljouwert de weg voor kiest of van nou, let dat maar even gebeuren. Maar nu is het echt Heerenveen wat met volle meer snelheid en volle meer gong van achter komt. En we kunnen hier mooi zien. Har ze je stress van. Ze je vooral naar voren, maar het gevaar komt van achteren, jongens. Je echt naar achteren. Ja, daar zit het gevaar. Ze zitten net de radio aan boord. Want dat mooi net. Geen communicatiemiddelen, maar ze doen precies wat ze zeggen. En daar... Ja, hier is het fantastisch te zien, hè? Want daar komt de wienwaai, dus daar moet je blik wezen. En het is komt ik in één keer een beetje wien, hè? Ja, en die vier eerst hebben achter. En het is een dubbele aanval, want het is het Heerenveen wat de binnenkant aanvalt. En het is de Jouwer die zei van, ja, ik ga de Jerris, jongen, je mag je fjouwer in de slag. Ik zet hem leeg en ik probeer je hier, als Jim ik maar een beetje maker in de slag gaan, dan is dit mijn manier om, of mijn manoeuvre om misschien wel van 4 naar 1 te gaan. Xavier is nog net. Maar we zien hier al een beetje de spanning. Wat doet de Heerenveen? We zien hoe dicht ze erachter zitten nou. En ze jouwen nou een beetje deel. Dus het is even... Maar hij let net zo vol op het sturen, lijkt het wel. Hè? Hij is aan het praten, shut achterom. Dat moet toch de rol van adviseur wezen. En misschien had het door het protest. Want ja, het is natuurlijk wel zo dat Ljouwert... Lemmer van het podium al protesteren kennen. En dat zal dan... en zichzelf het podium op. En ze hunzelf het podium op. En volledig reglementair. Hè. Tenminste, de meeste gaan bij de jury om. Ja, het is net zo van een streekleverie. Nee, het jet bij het spulsje. Maar het is wel mooi, want we zijn nu meer dan een uur al haast oorloer aan de gang. En we hebben hier in één shot de fjouwerscootjes waar het om gaat. En ze hebben een beetje een loefdueltje hoorn. En ze maakt straks maar die fjouweren leger weer naar die tonnen daar. Dus de druk zit er nog steeds vol op bij al. Ja, je wel weer. Het wordt plat voor de wien weer naar die tonnen daar. En dan liep het echt erop dat de Jouwer inderdaad eigenlijk een beetje de comeback kit van de laatste weken. Dat die echt gewoon vol uitbang gaat in deze strijd bij de eerste 4. Dus het is de Lemmer dat de binnenkant weer verdedigen gaat. Jouwer is gewoon voort al. En de Jouwer is de 5e van links. Dus we gaan van links naar rechts is het Snits, Ljouwert, Lemmer, Heerenveen en dan de Jouwer. Dus de binnenkant is voor Snits. Die verdedig ik de binnenkant. Maar ja, we zeggen in het vorige Vardewinsrak al dat het wel kan. Als je te vier omzielen, dan kun je de boeten omheen zielen. En in elk geval pakte de ontsluiting. Hij pakt op zijn minste ontsluiting. Bij deze kopgroep. Snits nog op 1. En het zou toch zoer wezen voor de Lemmer dat ze mooi een protest Albert Visser zijn laatste wedstrijd beëindigen moest. Wiel ze het zo mooi liek vanuit de start wie hij als eerste bij de bovenste ton en de eerste 3 rakjes leek het ik helemaal neer door de handen. Maar toen kwam Jappie Visser, die monge ministerie en die zielde de Lemsters voorbij. Ondertussen weer de Rick Ljouwert. Die zag dat de vissers in de street gingen. Eerst een hele orenslag. Stuurboord uit helemaal naar de Prinses Margriet kanaal. En kwam daar eerst Albert Vissertje in zijn eigen. Draaide hij te let. En nou hing het er dus die rode vlaggen bij Ljouwert in de wand. Albert Visser. Wat een beeld, wat een beeld. 2 skipslengtes tussen de nummer 1 en de nummer 4. Terwijl we oorloren zielt hebben. Hoe vaak ga je dat? Dus Roelof, het kan wel op zo'n glas, een mooie wedstrijd. Het kan zeker, maar
daarmee is het argument net voor dat ik grote favoriet ben van de gate. Want deze 4 vlezen nou letterlijk naast elkaar. Er zit Marcien, dit shot. Tussen Snits en de Jouwer. Snits op 1 Jouwer op 4 zit een skippost ertussen. Dus op dit moment lezen ze eigenlijk maar je 4 zo goed als gelijk. En dat we aan die tonnen ombinnen is het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 4 meer dan 8 skipslengtes. Gegarandeerd, want ze maakt achter elkaar die tonnen om. En dat is het grote voordeel. Stel dat er nou een gate inline hier, dan hier 2 scootjes linksomgang, hier 2 scootjes rechtsomgang, de treden hier dan in het midden naar de kiezen matten en dan hier ze alle dicht bij elkaar houden. En het bijzondere van deze wedstrijd is, er ontstaat een verschil en ze komen weer bij elkaar. Er ontstaat een verschil en ze komen weer bij elkaar. Maar heel vaak zeggen we, er ontstaat een verschil, we zien ze nooit waarom. En we zitten nooit in optocht te zien. Dus het begrijp me net verkeerd, ik ben super blij met deze wedstrijd. Ik vind het fantastisch om te zien. Er zit nog steeds volle bak strijd in. Maar dat kunnen we dus vaker hebben. Dus haast gelijk, het ken ik met deze baan. Maar alsnog ben ik de voorstander van die gate hier onderin. En dan zorgen we even naar de punten. En dan begin ik maar net het protestbehandeling dat erin zit. Maar zo Heerenveen nou op 40,9 punten staan. Lemmer op 41,7 en Ljouwert op 42,9. Dan wordt het wel heel spannend nou. En Snits op 45,7. En daar voor hem wordt het wel een toer om. Dan moet er al een heel soort oorensgoedjes nou weer tussen komen. Voor Snits zielen de oren eigenlijk te goed. Snits hier een hele slechte dag nodig van 12 van de scootjes en die door het net. We zien hier alle fjouwer in hier. Ja, ik bleef het zeggen. Het is fantastisch dat we nog zo'n lange wedstrijd nog steeds deze fjouwer, waar het om gaat, gewoon in een shot houden. Als ik een script schrijven mocht van tevoren van hoe was dat deze wedstrijd verrint, dan hier ik dit schreeuwen en dan hier je hem zijn van ja, nee, dat is iets te volle vregen. Hè. Dus... En dan is het vinger wat ze krijgt als les hier van de Jouwer, is gewoon, ik wil gewoon aansluiten, hè. Ja, de Veer had een soort snelheid. Ik had nou een paar keer gezien dat voor de Wiense rakjes. Ze rennen echt wel het. Het komt nou te vaak om het tafel te nemen. Ze had nog net echt inzetten kunnen. In het vorige voor de Wiense rak kwamen ze even naast de Ljouters. Maar die hier toen die mooie actie terug vrij te zielen. En uiteindelijk van 3 naar 2 te gaan. Of virtueel zelfs van 4 naar 2. Ze had nog net echt inzetten kunnen, maar er zit wel snelheid in. Terwijl Snits liek het er wel wat moeite mee te hebben, kijk nog. Die kies ik vaak voor de binnenkant. Hè. Dus het is per definitie, zielen die de meeste afstand en had die de minst gunstige koers naar de tonneta. En dat door ze, omdat ze gewoon heel vol die binnenkant verdedigen. En dat snap ik wel, want dan ben je in ieder geval als eerste bij die tonnen. Dan maar wat langzamer, ze komen er voor het net voorbij. Ze gaan er nou wel heel breed omheen. Maar Heerenveen zal ik beziek je een mooie ronding, de aansluiting op de kont van Lemmer te krijgen. En dan dus ze krijgt Jappie Visser en de zeiden ze nou het team staat klaar. Hè? De man op het achterdek, het oerlees bij elkaar. Sjoerd Hofland, de adviseur. Maar het nieuwsgierig is dat ze daar ook maar begonnen zijn. En toen weer de klikker nog net. En het eerste jaar, of de eerste of tweede jaar, wie ik adviseur. Toen klikt het net en nu klikt het in één keer wel. Dus ik, maar hetzelfde team, zeg maar. Skipper, adviseur. Ja, maar dat snap ik wel. Ik denk, want dan stelde ze de vraag, ja, zou er een keer achterop stappen willen? Ik denk dan, maar wie die gearwerking aangaan, dat valt net voor het goed. Daar ga je de foutjes mooi, je gaat elkaar net begrijpen in het hiets van een strijd, broekje en wut. Wat krijg op 2 manieren een uitlijnwerk in en dan interpreteert je het weer oors. Dus dan ga je de communicatie onderling die soms wat rommelig is. Er zijn gewoon een heel soort dingen die fout gaan kunnen als je krijgt met elkaar samenwerken. En dat je dat wat vaker doet, dan weet je dat van elkaar, dan weet je wat je bedoelt, dan weet je waar je kracht luidt, waar is je zwakke punt. Wij hebben eigenlijk hetzelfde. Wij zitten nu voor de 10e keer in eerste koor. De eerste keer is dat wat oorzaak. Nou gaat dat krijg wat makkelijker en dat, ja, dat op het achterdek van zijn scootje is dat natuurlijk ik. Nee, en maar hij is er even naar Westers. Heb ik horen combinaties bestocht. Verleden hier hij Douwe er nog bij. En maar die zal hij Douwe ik heel tevreden zijn naar de prestaties van Sien Snekerpan. Want zo kerst het ik wil nemen. Ik nog een keer kampioen West met dit scootje. Dus we weten dat het een snel scootje is.
Wil ze nou de jouwer om de tonnen gaan sjuggen. Veen, vierde. En hier zit wel wat verschil in. Nou vallen de gotchis een liets beetje, maar we sjuggen hoe strijdlustig ze binnen. En hopen dat die wien een beetje steen blijft. Dat er net een hele grote verschil in komen. Nee, dat windje wat krek van achteren kwam in het voorderwindje rak. Dat liep het weer een beetje wat minder te worden. Het gaat net zo heel hard meer. In dit oersjoch kunnen we het heel mooi zien. We hebben het door hier het eiland links bovenin. Dat is het starteiland. Daarvan zou ik in het begin van de wedstrijd mogelijk hadden ze daar wat minder wien. Maar de laatste 2 kruisrakjes hier hebben we zien dat het scootje van Ljout weer. Die hier een fantastische slag daar. En in de vorige route weer het scootje van Snits. Dat gaan ze alle eerst zien. Dus ze zullen alle eerst denken van ja, wacht even. Misschien moeten we die slag wel daar onder het eiland langs maatje. Want die zeggen wel heel goed uit. En terwijl ik dat zei, is Telember die denkt van nee, dat weer 2 keer tafel. Wij leeuwen daar helemaal niet in. Wij gingen gewoon voor ons eigen plan. Dat hebben we de hele tijd in. We beginnen eerst er maar op. Dus ik jou het dat Rodewin get. Ja, dit is ik weer een mooi voorbeeld van de vergelijking met Skaken die we van de week hier. De nummers 3 get Rodewin. De nummer 2 draait voort mooi. Dat maakt het voor de nummer 4 in dit geval super simpel. Want die moet gewoon recht terugzielen. Want het had geen zin om hem in de vuile wind te lezen. We zeggen nou dat de nummer 1 mooi draait. Dus je ziet dat ze echt op elkaar reageren. Het verbaast mij een liets beetje. Maar of zij zeggen iets, want in dit shot kunnen we net zo goed zien hoe het is onder het eiland. Maar de vorige 2 keer weer dat een hele goede slagstuur wordt onder het eiland. En ja, ik zou nou, als ik op het 4e plakje lees en jij de fan ben, hoe zou je het net van? Die oren draai ik in door de wien. Ik maak je die slag op. Maar hij zet ik nog terug, toch? Hij zet ik nog terug. En hij krijgt hem eigenlijk op een zilveren schaal onrijk. Van nou, Geerdo maar. Omdat de oren draaien hem helemaal... die draaien al hier op elkaar. Die willen elkaar net loslitten. Dan noemen ze in het waan draaien. En Albert Visser leidt er in de midden van die 2 scootjes. Zielt Juwet zijn laatste wedstrijd als SKS-skipper. Daar hebben we het al eerder doorheen. Toen van de morgen, toen we begonnen met deze wedstrijd, trad in het klassement. En we vregen hem van de morgen als hij direct mee dwaande is, Machinarski. Oh, ik viel het nou eigenlijk nog niet. Ik ben nou nog te volle met deze wedstrijd bezig. Die nog komen, die moeten we nog zo goed mogelijk dwan. Dus we willen toch nog tweede worden in het klassement. Dus ja, daar ben ik nog volle mee bezig. Nou, ik denk dat we straks hoe de finish binnen, dan maar we zien hoe je dan viel. Ik heb nog geen idee. Ik denk dat ik voor het resultaat houd, denk ik. Wel voor jou het maar ja, dit is wel het allerlaatste, hè? De allerlaatste wedstrijd om een SKS-kampioenschap van Albert Visser. 2 jaar nog kampioen. Dit hier wie het ontspannender. Ja, daarom heb ik een beslissing al van tevoren genomen. Ik zie het voor hier al een beetje wat zal ik. En ik denk nou doe ik het nou en dan denk je ontspannend in. En dan elke wedstrijd probeer zo goed mogelijk. En nou ja, dus ik weet niet hoe dat kan, maar ik ben meer ontspannen. Dat zat mijn vrouw ik ben daarin naar het scootje en ik ontspannender. Dus nou ja, zo moet het eigenlijk altijd, maar ja, dat werkt niet altijd zo. Maar 3 dagoorwinningen. Het is een mooi kampioenschap voor jou. Ja, zeker weten. Maar ja, we hebben een paar minder erbij. En ja, dat is jammer. Maar vooruit maar 3 dagoverwinningen, dat teken je van tevoren voor. Dus, maar ja, maar we geen kampioen voor dier, dat weet ik zo. Maar hoe zit je nou weer om op die carrière als scootjeskipper? Ja, mooi het hier geweest. Dat best wel tevreden over. Zolang ik dat Blemmersield heb, altijd in de top 4 van 1 en 1. Hebben we altijd in de top 4 zield. Nou, dat zal nou ook wel gebeuren. Zag ik het jongen dus dacht ja. En wat zou mijn broer ik altijd, dat is altijd in de top 4 zield. Dat was een keer kampioen. Dus nou ja, dat hebben we 1 keer gereden. Dus nou is het mooi geweest en dan mooi hij. De Bob in de mest, ja, hij zit er een beetje onder in de mest nou. Ja. Maar die maait van die jongen nemen. Ja. Het grote is gewoon te filmen. Ja, maar dat gaat hem lukken. Weet ik zeker. Ja. Nou, mooi met je nog. Ik wil er ook nog wat bij, hè? Beetje te wie praten hier.
Nou, wie is praten? Misschien kunnen we eens een keer Broeke als analist hier aan tafel. Hij kent in ieder geval altijd fleurig melden, Albert Visser. Maar we hebben wel dat hij een andere positie op het skip krijgt. Ondertussen schuren wij hier naar de kop. Snits kent nog vol voor de Ljouwerdel. Lemmer loopt alweer een beetje heger als Ljouwert. Ljouwert loopt er nog wel voor, maar kan die draaien. En dan hing het er nog heel tijd dat protestvlagen. En nieuwsgierig is vooral ik. Waar Heerenveen, die had ervoor gekozen om heel 4 terug te zitten op stuurboord. Hier schuren we hem. Ja, en hij had hem net zo 4 terugzetten als dat de Ljouters 2 rondjes lien en de Snitsers het vorige rondje dien. Dus dan ben ik benijd als ze vol dat daadwerkelijk dat profiterende slagje ik mooitje kennen hier. Het ziet er wel aardig uit, maar net zo perfect als de vorige dat hier aan de orenkant. Dit had les van elkaar. Lemmer die nam het initiatief, die ging als eerste door de wien om de onval te iepen op Ljout. Die komen eigenlijk gelijk waarom. Dus Ljout koerde net voorlangs die mat voor Lemmer draaien. Die lezen nog steeds wel voor. Daar had helemaal gelijk in. Hier had Lemmer les van. Die probeerde dit zo lang mogelijk vol te houden. Maar die scootjes die met elkaar bezig binnen het algemeen langzamer dan iemand die gewoon vrije wien en zijn eigen koers varen kan. Snits controleert de wedstrijd nog. Ja, en hier zien we ook hoe Heerenveen uitkomt. Dat is inderdaad net zo voordelig, maar ze zijn ik net zo 4 gong als die vorige. Ze gaan de tonnen zeker net in 1 keer helien. Dit shot vertekent dan misschien een beetje, want zo ziet het er weer een stuk beter uit. Maar dat blijft het moeilijke van de camera boord. Waar je dan ik maar lezen, is het onzicht krek oors. Maar we kunnen wel stellen dat ze er sowieso net voorbij komen. Nee, en ze mag nog vlak door de wien. En ze zijn natuurlijk op stuurboord op het stuit. Jesje werd heel mooi, maar die hele hege klap die we zeggen van Ljout en Snits in het respectievelijke vorige rondje en die daarvoor. Die hebben we nou bij Heerenveen net jongen. En die zien we ook net bij de orenscootjes erachter. Dus helemaal rechts achter hebben we ook nog Jouweren en de Zuidwesthoeken. Die had dat ik nog net echt. Sterker nog, in dit beeld lijkt het wel alsof de sneke pan daarboven krijgt wat heger in ken je dan Ljout en Lemmer. En wat hier gebeurt is, Ljout is ik heel heeg aan het zielen. Want die willen even dat Lemmer achter hun voortvalt, zodat ze aan door de wien kunnen. Zodat Lemmer hier boven Ljout lezen zo kan Ljout net door de wien. Dus die prikken even, die zetten even die hichten, die maakt het even moeilijk voor Lemmer. Zodat ze er vrij voor langs draaien kunnen. En dat is weer in het voordeel voor Snits die vrij is en voor Heerenveen die eronder komt. Ja, hier zien we in beeld dat het lukt is. Dus Lemmer had nou echt een soort les van Ljout. Maar die kiest ervoor om dat maar even te accepteren. Want het is nog maar een heel iets stukje naar de tonnen toe. Als het nou nog een heel lang cruiseweg was, dan hier Lemmer al lang door de wingong. Want je willen net zoveel les van een oorskip hebben. Maar nu denken ze, nee, dit liedsaantje overleven we nog wel. We zetten hem even terug. Het kost het even wat. Maar dan ben we in ieder geval hoe we net 2 keer door de wien op dit hele liedse stukje nog. En nou zullen we even zien hoe Ljout bij Snits uitkomt. Snits Gittel door de wien. Rechts in beeld. Of links in de midden hier. Rechts Ljout. Ken Ljout hoe stuurboord voor Snits wel. Ja. Havegong. Het liekt erop. Toch, weer dat stuurboordslagje. Het is het Ljouwerterskoetje dat de koppositie neemt van de snekerpan. En Snits maakt nog een keer door de wien. Die verliest een heel soort gong straks. En waar is de Lemmer? Die zit daar weer achter. En kan Snits dan daar voordeel? Dit verhoort wel weer wat in de stand. Wil de computers ontrekening binnen wat dat nou al hierin houdt. Zullen wij gewoon even naar de keurige tonronding. En ik eis de perfecte wedstrijd. Maar wat een strijd. Wat een goede beslissing. En wat een rust bij de Ljouwerters aan boord. Hè? Ja, en wat bijzonder is om te zien. Deze fjouwer had echt de gong erop. Terwijl Jere, Heerenveen, want daar zullen ik nog even voor het podium. Die komt je nou ik en had ik voorrang. Dus die mag ik gewoon trots zetten.
Die mooi trots zetten op de Lemmer. Lemmer met Delhoren kan die straks nog wel die tonnen berinnen. Lemmer mooi ik Snits nog omheen jagen. Ja, ze ben nou aan het rekening. Want ja, hoeveel had Jervin mooi Snits de maatje? Volle minder dan mijn Lemmer. Zo is het zezen. Dan wil ze nou Lemmer eens erin litten. Ja, ze konden ik net volle jaren door de wind, denk ik. Want dan ze hier een voorrang. Bakboord had voorrang op stuurwoord, maar zodra je door de wind gaat, dus als je bezig bent met door de wind gaan, dan moet je wel voorrang aan de oren skippen. Dan moet je vrij blijven. Dus tijdens de hele manoeuvre moet je vrij blijven. Hier ze me jocht voor Lemmer draait, hier dat mogelijk een protestsituatie worden. Dus het is wel logisch dat ze iets verder zielen. Maar haast helemaal gelijk, daar toch shit de Lemmer eronder terug mooi gong. Maar moeten we toch constateren dat de grote verliezer van dit rakje de Snekerpan is. Die van de leiding in de wedstrijd. In één keer waarom zak het nooit vierde plakje. Ljouwert op Ian. En die hebben, net als mij, want ik rijd ze al helemaal in de war van al deze wisselingen. Maar die hebben dit kampioenschap nog net op Ian houden. Die had nog net een 0,9. Ik door het hartstikke zee. Wel Ian. Ian, ja, die zit er wel in 0,9. Dat weer de wedstrijd bij Jenne Waard. Ja, Ian, die krijgt er zo zoals het nou lijkt. Want die sla ik gelijk een gatje, Rolf. En dan daarachter de Lemmer. En op het derde plak Jervin. En daarachter het slachtoffer van dit cruiserak. Snits met de Snekerpan. Wat gebeurt erachter? We zien nou toch dat Grauwik in opmars is. Het had lang worden, maar die zielt je nou de Zuidwesthoek voorbij. Wils de Jouwer nog heel tijd stevig op een vijfde plak leidt. Maar de Grauwsters roeken de wal. En het eind van dit kampioenschap, we weten het al hier. Voor hun stiert er net een soort op het spul. Maar wel natuurlijk ook een mooie wedstrijd zielen. Het lijkt het mij. Ja, als je dan nog zo'n wedstrijd mooi doet, dan word je er het beste van mooi check. Dus dat je gaat net van je lol zo'n wedstrijd in en dan maar in de middenvloot zitten. En op dit stuit, ja, is het al pakken ze het eerste plak, de Ljouwerters. Het is ja, nog heel tijd net genoeg. Het stiert nog heel tijd Jervin op 39,9. De Lemmer op 40,7. En Ljouwert op 41,7. Maar daar even bij de ondertekening dat Ljouwert zijn Lemmer een protest had. Ja. Ja, ze kan niks oorstwan dan deze wedstrijd winnen. Kun je het forceren? Als je heel erg willen, maar dan zie ik het wel heel fier. Ze moeten ze nou proberen kunnen om uit te remmen, om iedereen op te houden, zodat het hele veld bij elkaar komt en dat er dan wat chaos ontstaat. Dat ze maar dat is praktisch onmogelijk. Om al uit te remmen, om dat onder controle te doen. Dus het enige wat ze doen kunnen is zo goed mogelijk zielen. Nou, dat doen ze nou. Eerste plak, 0,9 punten. En dan ben ze afhankelijk van de orenresultaten. Ze hebben nou bereikt dat het zat dicht bij elkaar zit. Dat in je verhoring van plak kan alle verhoring wijzen in het totaalklassement. Dus ondanks dat het nog net genoeg is, mocht Jervin voorbij de Lemmer gaan, ik neem er even wat, dan verhoort het in één keer alweer. Of mocht Lemmer van 12 naar Fjouwen gaan. Dus er zit nog een heel soort, nog altijd, zoals ik ga zeggen, in deze wedstrijd. Ja, en we hadden nog heel tijd net zien dat de finish erin lijkt. Dus we zullen ik nog waarschijnlijk een volledig cruiserak krijgen. En het zover kennen dat ze bij de bovenste tonnen finishen. Ja, ik zeg het vrachtschip, of het vrachtschip zei ik al, ja mij nou. Het startschip krijg in beeld. Volgens mij wie die onderwijs naar het starteiland. Als dat zo is, betekent dat we nu nog een cruiserakje hebben. Deze is net zo lang, maar hebben we wel wat verhoringen jongen. Dan hebben we nog een heel lang voor de wiensrak. Daar hebben we al een heel soort acties jongen. En daarna hebben we nog dat cruiserak naar de kant daar. Dus als dat zo is, dan hebben we nog een heel mooi spanstuk van deze wedstrijd voor de boeg. Ljouwert is weer het cruiserak in. En dan betekent het dat we nog geen finish hebben, want ooit zien we dat witte matten. Want voordat je het cruiserak ingaat, moet het bekend wezen dat het finishing is. Dus
We gaan nog even terug op een snitsen maar. En het got is grut, hè? Of grut, maar onzienlijk grutter dan... Ja, ik zou zeggen dat nota ik nog helemaal geen reden om de finish erin te lezen. Want er zijn nog al je verhoringen, er wordt nog lekker sealed. Het publiek had nooit zin. Ik had nooit meer zin. Echt belangrijk. Maar het is inderdaad wel weer dat voor het eerst is het gat tussen de nummer 1 en 2 grutter dan een peer skipslengtes. Dat hebben we nog net jongen. En nou de grote vraag, ken je oud nou ik? Eigenlijk zaten we heel vaak zeggen, dat de nummer 1 een beetje een gatje had. Ken die nou ik echt voortblijven? Of lukt het toch Lemmer en daarachter Jereveen nog om die aansluiting weg te vinden? Het liep erop dat er nou een wat grutter gatje ontstaat. En dan lezen ze nou ik in de volgorde voor het podium. Als ze van de morgen starten binnen. We hebben al wat wisselingen zien. Maar Sabbe van de morgen starten dat grauwe kampioen wie Jereveen op het tweede plak leidt. De Lemmer treden, Ljouwert vierde en Snits vijfde. Maar we zullen straks goed zien bij Willem Zwaga dat hij maar de protestvlagen hoe de finish komt. Want als hij er maar hoe de finish komt, dan mat je minstens niet. Dat is een verplichting. Op straffen van een paar punten die je zelfs krijgt. En ja, en in tegenstelling tot Juster, mocht hij maar de vlag hoe de finish komen. Juster bij Jenne Wout weer natuurlijk wat onduidelijkheid over. Is dit nou daadwerkelijk Tjingrauw of gaat het over die ervaring die ze hier bij de onderste tonnen maar de hele man hebben wat zijn? Dat we op een Lemmer. Dat we op een Lemmer Juster. Ja. Je hoort, mocht jou daadwerkelijk maar dat vlagje door de finishlijn komen, dan weten we in ieder geval waar het om gaat. En wie en welke situatie. Dus die onduidelijkheid hebben we in ieder geval net gehoord. En dan is Albert Visser diegene die maar bewijzen had dat hij op die draaide, ja of nee. Want wie deze man van Lemmer die over stuurboord aankwam en ja, misschien te laten rijden. Ja, nou ja, dit is, want bij zo'n protest ga je natuurlijk vaak het verhaal van de ingenen, het verhaal van de oren. En dan is het onder de jury om dat aan te jaren tegelijk. En dan kun je ook nog wat vragen stellen. Terwijl we nu in beeld zeggen dat de wind toch nog een beetje draait. Het Ljouterskoetje had wat leger zielt dan Lemmer. En dat betekent dat de afstand tussen de nummer 1 en 2 toch weer wat lichter wordt. En misschien ben we wel weer voor een hergroepering in de maak. Wat want jij binnen hier. En Wiels het sinds hij er zuinig terugkomt op de achtervolgers, had toch Willem Zwaga de beste papieren ontnota. Want als die wien dan ik een beetje zo steenbloot en de komst op bakboord, dan had hem hoe die kant weer gunstiger, hè? Ja, het lijkt alsof de wien op dit moment een beetje naar rechts draait is. Dus ze kwam wat leger uit. Of eigenlijk moesten we zeggen, Ljout lieke wat leger, Lemmer lieke wat heger. Maar dat betekent dat de wien die Ljout hier, die weer dus een beetje naar rechts draait. Ze moesten een beetje del horen. En nu zien we het bij de oren ik. Daarom gaan ze door de wien. En dan kiezen ze op bakboord in één keer heel heeg. Dus waar ik zei, ben weer in voor een lietse hergroepering. Ga ik dat volledig verkeerd zijn. Want Ljout vat je gewoon een lietse winskifting aan. Krijgt hem hartstikke heeg op bakboord. En maakt het hier de, ik gooi hem voort maar door de orenboeg, beslissende versnelling van deze wedstrijd. En stelt je, dat gaat iets te vier, stelt je zeker. Maar we zetten hier een hele grote stap naar de overwinning bij de laatste wedstrijd van 2024. En dan zorg ik nog even naar de start waarom van Ljouwert. Hij wie verschrikkelijk min, hè? Hij koek je kant uit op de lijn. Hij lag onder een aantal scootjes. En besluit toen al vrij snel de klap voor te maken zien naar de Gulta, het Prinses Margriet kanaal. En daar pakt er toe dezelfde slag die hij nou maakt. Heel dicht in de geulongen. Daar kregen de aansluiting gelijk al bij de kop. Op een derde plakje. En voel in de street met de oren skippen. Zielt er nou op een eerste plak. En dat met een bemanning die een beetje ziek, zwak en misselijk is. Nou, ik denk dat Bierjoen het beste medicijn voor hem is om deze overwinning te vieren. Want het lijkt erop dat hij de wedstrijd hier doet wat in het slot gooit. Maar ontnota zorgen we de gekste ding. Want wat kan Lemmer?
Heerenveen kiest voor een overslagje. Ja, ze hadden eigenlijk die winskifting die we zeggen, die Ljout kregen op het moment dat ze door de wien gingen, die hadden ze nou alle. Dus ze varen alle wat heger op bakboord dan dat ze krijg dienen. Voor Ljout komt dat perfect uit, want die kent de tonnen, nou, krijg wel, krijg net helje. Maar als ze hem net helje, weet ik zeker dat de rest van het veld hem ook net helpt. Dus die had deze wedstrijd behoorlijk onder controle. Dit liep het heel dicht bij elkaar te lezen. Dat vertekent een beetje, want er zit wat diepte in. Lemmer loopt echt wel een stukje heger dan Heerenveen. Ze hadden allebei de goede snelheid in. Ze hadden allebei de vrije wien. Dus op dit moment liep het alsof de wedstrijd valt naar de kant van Ljout. Dat Lemmer het tweede plakje enigszins in hand had. Mooi nog dichter achter en een beetje bedreiging van Heerenveen. En dat het Jouweren en Snits binnen die zwaar matten dat ze nog een slagje maatje matten. Wil ze in de top 3 van deze dag eindigen. En dan zullen we eerst nog één keer naar onderen gaan. En dan zal Griff in het volgende rak de finish erin komen. En dan zien we het een hele mooie lange wedstrijd. Ja, en dit mooi ik wel. We zitten hier ik wel eens te wachten dat we denken van nou kom maar op met die finish, want het mooiste is er wel oud. Ik ga mij nog geen moment verveeld deze wedstrijd, dus let maar lekker terug in. Wil nou toch wel de beelden wat minder spectaculair worden. En Heerenveen hem heger en heger krijgt. Ja, dat doe ik steeds. Het eerste wat spectaculair is aan dit beeld is dat hij weer nog wat verder naar rechts draait. Dus dat betekent dat Ljouw het tonnen makkelijk helpt. Dat dan een beetje oerzield had. Misschien een beetje snel oerzield, maar voor mij een heel soort gong dan op die tonnen aankomt. Van Lemmer, want die lag recht in de lijn van Ljout, hield waarschijnlijk hetzelfde. Heerenveen, dat hing het er een beetje om. Dus nee, die redt het net. We zeggen het al. Die maakt je net de fout die de hele mannen maken op de Lemmer. Dat ze heel lang twijfelen. Zullen we kniepen, zullen we net kniepen. Dan zullen we gewoon, hey, als het net helst, dan maar door de wien en nog maar een keer door de wien. Dat kost soort, maar dat kost minder dan die onzekerheid en die twijfel. En zij zullen Griffchen waar Snits zit of waar de oren zitten. Want ja, het maakt het voor hun net een soort uit om nou nog een scootje voorbij te varen. Want zij lezen stevig op hun tweede plakje in het klassement. Wat is daar het meeste opvallen in dit kampioenschap, Roelof? In het hele kampioenschap? Van de SKS 2024. Ja, wat opvalt is dat er een heel soort scootjes in potentie kampioenskandidaat binnen. En we hadden de hele tijd door dezelfde, maar in principe hadden ze alle de snelheid en de mogelijkheden om mooi te strijden om het kampioenschap. En des te opvallender dat de kampioen al een dag van tevoren bekend is. Dat betekent dat er maar één scootje west is die heel constant zield had. En de oren echt wat te volle puntjes lezen litten. Want zo is het al Lemmer maar een heel soort dagoewinningen. Fantastisch, maar ik twee keer een joggende plak. En dat wil je net dat je kampioen willen worden. Dus ik ga goede hoop voor volgend jaar. Als we die grote fout... En ja, je kunt nooit al je voorin zitten. Maar ik ga goede hoop dat er meer scootjes binnen die strijden om die oerwinning. En er zitten een paar jonge ploegen in de opbouw. Daar ben ik wel een paar die echt teleurstellen. Daar heb ik toch wel wat meer van verwachten. Maar wat opvalt is dat er gewoon een soort scootjes binnen die winnen. Volgens mij weer de eerste 4 wedstrijden 4 verschillende winnaars. Klopt dat? Ja, dat winnen een heel soort verschillende, de eerste 4 wedstrijden. Ja, dus dat zaait eigenlijk al genoeg. En dan heb je natuurlijk wel echt die lottingwedstrijden van Veenhoop en Jennewoud. Dat je daar dezelfde overwinnaar had, dat komt zelden voor. Maar toch, het is een mooi teken dat er zoveel scootjes binnen die winnen kunnen. Dat er zoveel scootjes binnen die het serieus aanpakken. Dat we het behoorlijk professioneel kiezen voor verbetering. Dat zorgt ik wel voor een beetje een tweedeling. Want er ben ik scootjes die dat wat minder hadden. Dus het verschil tussen de top en de achterlijn wordt ik wat groter. Maar ik vind het mooi. Wat we Joert zeggen is wat mij betreft een perfecte gearvetting van dit seizoen. Heerenveen. Als het redden om de tonnen. Voor hem wie op een tweede plakje de Lemmer. En daarvoor op het eerste plakje Ljouwert. Ja, en ex-Snits helpt de tonnen net. En daar komt er nog een paar orenscootjes aan.
waar Snits les van krijgt. En dat is de Jouwer, die komt oer stuurboord er straks aan, maar je zit grauw ik alweer. Ken Snits nog voor Grauwdel. Het zit net een soort gong in. Ze hebben in elk geval de kar makken, dus waarom kennen net. En het lijkt ik al je goed te gaan. Maar ze zitten dichtbij. En ze moeten de draai nog maatje. Wils Grauw met volle snelheid. Ze maaien net draaien Snitsers, want dan draaien ze de Jouwer hebben we het hoor, net Grauw. De Jouwer zit er voor. En dan zielt de Jouwer weer naar een vierde plakje. En Snits zal ik Grauw voorbij gaan. Ja, jammer. Jammer. Hele mooie wedstrijd. Op een hele mooie manier de eerste plak de leiding in hand nam. En toch in dat ene rakje van Ian naar Fjouwer. En nou, dit er ik nog langs. Dit is net. Het resultaat wat ze nou krijgen uiteindelijk is net wat ze verdienen op basis van de wedstrijd die ze zielt. Het is echt een typisch voorbeeld van het resultaat vertelt net het hele verhaal. Maar goed, het is vertel door dan het hele verhaal. Maken ze een fout of vinden ze pech? Nou, deze is een beetje dubbel op. Want die wind die draaide wat naar rechts staat. Dus iedereen kreeg hem heel goed bakboord. Maar voor Snits krijgt net genoeg om die tonnen te heljen. En daar kun je net zo vol ontwan. Want hier die wind iets verder draait, dan hier zij hem wel heljen. En hier die wind iets minder verder draait, dan hier iedereen nog 2 keer door de wind matten. Dus in dit geval is ik een beetje ongelukkig hoe dat uitkomt. Wat wel jammer is hoe ze van Ian naar Fjouwer gong. Dat kruisrakje dat weer net helemaal lekker qua positionering. Dus voor u is weer het mooi omdat die strijd dicht bij elkaar blijft. Maar op het moment dat Snits de kop in handen hier, toen winnen ze wat om te reageren op de nummers 2 en 3. Maar als je reageren, dat is op zich heel logisch, want je wil verdedigen. Maar dan ben je wel altijd krek wat letter dan de oor. Dus stel dat de nummers 2 en 3 en het weer toen Ljout die eerste aanval iepene, volgetrol Lemmer en daarna Snits. Als die het op het goede moment doen, dus die timer dat goed, ja, dan ben je als je reageren krek wat letter. Dus in plaats van dat je dan je eigen koers zielen, ben je een fractie letter dan de tegenstander en verlies je wat meters. Dus daar ze misschien iets meer initiatief tonen kunnen. Maar goed, nogmaals, dat is wel achteruit praten. Dat is makkelijk, maar als we even ronddenken aan de wedstrijd van Juster, maar Huzum die de hele wedstrijd Heerenveen achter zich houden moest. Wat in mijn beleving in de wedstrijd een sneller skip weer, sneller scootje weer, betere manoeuvres hier. Die keersen wel heel erg hun eigen route. Heerenveen komt door de wien, Huzum denkt nee, ik weet wat goed is, ik ga recht uit. En dat hier Snits misschien iets meer dwang in. Maar nogmaals, dat is achteruit en dan is het wel heel makkelijk. Eigenlijk de enigste spanning die nou nog in de wedstrijd zit. En het is net echt heel spannend, want de verschillen binnen grut tussen de nummers 1 en 2 en tussen de nummers 2 en 3. Maar de enigste spanning die we nog hebben is op dit moment wie wordt de tweede en wie wordt de derde. Dat is Heerenveen en Lemmer. Zat het nou uit is dat het Heerenveen. Mocht Lemmer er een slagje om Ljout nog in te hellen. En nogmaals, dat is zeer onwaarschijnlijk, want het verschil is groot. Dan zou dat nog wisselen kunnen. Dus dat is wat we nog even in de gaten houden. Maar vooralsnog lijkt het erop dat de nummers 1, 2 en 3 van deze wedstrijd bekend binnen. En daarmee ik de nummers 1, 2 en 3 van het klassement van 2024. En dan is er natuurlijk nog een protest. Wat de hele tijd zien we nog de reden protestvlagen bij het Ljouwerterscootje in beeld. Ja, daar haast helemaal gelijk in. Daar hiek ze het even net ontocht, maar dat bleef toch een beetje boven deze wedstrijd hingen. We zullen straks zien als ze de finish komen, of dat mooi die vlag is of net. Sowieso zullen ze een fantastische wedstrijd. Hebben ze er alles aan dienen om een zo groot mogelijke kans te hebben voor een podiumplak. Als ze deze wedstrijd winnen. Maar misschien zeggen ze wel van nee, wij gaan er echt alles aan doen om zo'n goed mogelijk resultaat deel te zetten. En daar jet ik bij, als een fout maken, dat we daarop protesteren. Zo mij net verbazen. Ze had deze week een aantal keer een signaal laten dat ze echt wel scherp in die wedstrijd zitten. Al wie het mooi een interview, al wie het mooi een positioneringsactie op het wetter. Het zou mij net verbazen dat ze echt zeggen van ja, maar dan zetten we hem helemaal terug. Er is een fout maken. Wij staan in uw rug om te protesteren en wij gaan dat gewoon doen. Het maakt dus niks uit dat de uitslag dan net bekend is direct naar de finish. Fout is fout, we gaan ervoor. Je schuift hem, hij is nog steeds in beeld.
Ja, ik zoek haar ze hadden al lang genoeg hoe het denken kan. Dat je net protesteren willen hier die er wel uit kennen. Aan de andere kant zie ik wel eens dat dat dan vlak voor de finish gebeurt. Maar op dit moment is dit het belangrijkste inderdaad van deze wedstrijd. Want de volgorde zoals het nou in de wedstrijd loopt. Er zit net zo heel veel ruimte meer in. Bij de eerste treien hebben we het dan over. En het is, denk ik wel goed dat we onderwijs binnen naar de finish. Want daar gaan we gewoon maar vanuit. Hè, dat we hebben nog net de vlagen zien. Maar die zal de grev inkomen als Ljouwert bij de onderste ton is. Want het gaat stadiger en stadiger. En dan hebben we een hele mooie lange wedstrijd gaan. En zal straks de Berenburg onboord komen bij maar één scootje. En dat is het grauwste scootje wat op het stuit op een 5e plek luidt. Achter dit scootje, dat is Ljouwert. En daar zorgen we het gat tussen de nummer 1 en 2. Ljouwert en Lemmer. Vaardewien is Elsen Hutzieler. Is een mooi begrip, maar dat is hier net het geval, hè? Nee, en dat is ook net het geval, want het wordt heel erg onderschat hoe moeilijk het is om goed Vaardewien te zien. Ik tocht eigenlijk altijd bij mijn paak en beppen vroeger in de wc hong altijd Vaardewien is Elsen niet een hutrieder. Dat ga ik altijd wat meer tocht. Ik denk hoe ik inslagen te mooi is, kun je recht opstaan en dan doet hij het. Maar blijkbaar hield dat ik voor hutzielers. Maar dat is zeker net het geval, want we zien hier weer in beeld die fjouwerscootjes. De positionering is zo belangrijk. Waar komt die wien bij? Kan ik vrije wien krijgen om die zuilen heen? Kan ik inschatten wat een oor dwang is? Kan ik daarop anticiperen? Moet ik daarop reageren? Ondanks dat je dit beeld zo ziet, je denken van nou, de man had alle tijd. Ha, ze natuurlijk ik, want ze lezen wat via daarvoor. Zit er volle meer in het Vaardewiense rak dan dat je soms wel eens denkt als je van een afstand naar zo'n shot van de scootjes ziet. En dan nog één keer, en dat is dan als allerlaatste keer dat ik het zees. Mocht er nou bij die onderste tonnen een gate lezen, dan is dat nog belangrijker. Want dan ga je nog de vraag die je stellen moet. Welke kant zit ik hem ronden? Zullen we linksom, zullen we rechtsom? Dus dan shut de bemanning al, of shut de adviseur al naar het volgende cruiserak. Die zeggen, waar zullen we de meeste wien? Over welke boeg lezen we het heeste? Of we stuurbord uit of we bakbord uit? En dan Vaardewien is Elsen Hutzieler, de Wier ook. Dat wordt toch op het lijst nog. Wils de voorsprong naar Haarlem-Grut is omheen gehouden bij het Ljouwerte scootje. Dat jouwt iets om van concentratie. Hè? Nou, dat jouwt in ieder geval dat ze maar bezig binnen. Ik ga wel lichte twijfels bij het belang daarvan. Want het enige wat je op dat moment zegt is hoe vielen we de wien op dit moment. Want ze staan dat te zien op het schip. Terwijl de grote vraag is natuurlijk, je ziet het weer in beeld. Dus wat ze hier mooi dwang kennen is zien hoe de wien precies op het schip aankomt. En dat vertelt dan de scoorteman, maakt het zeil iets strakker of maakt het iets losser. Maar een volle interessantere vraag, en dat zien we Jens dan links in beeld hier. Waar komt de volgende wien? Want de wien die er nou is, dat loopt op. Maar waar is de wien? Hoe het zien je seconden? Hoe ziet het cruiserakje eruit? We moeten straks nog even naar de finish. Zien we iets speciaals? En dat voor u denken, dat maakt het zielspeeltje zo leuk. Het grauwste scootje, de kampioen. En dan is dat Douwe Visser, die hier heel goed onderwijs is. Maar het is vanzelfs net alleen nog Douwe Visser. Want die had nog een hele ploeg aan boord. Frits Doop zit aan boord. Sven Zwaan zit aan boord. Hans Zwaan zit aan boord. Rico Wouda. Liewe Cuperus. Ulbe Bransma. Robert Jan Doop. Tammo Oosterhof. Douwe Teke Visser. De Nestor van de vloot. Anne Tjerkstra zit aan boord. Albert Visser. Wart Steeneker. Laurens Visser en Ulbe Visser. Dat is de hele ploeg die dit hier kampioen wordt. Hier in de SKS 2024. Wat ja,
We jaren heel vaak de namen van skippers en dan nog wel eens van adviseurs. Maar het is de hele ploeg, mooi elkaar, die hier een prestatie zet. En deze mensen hebben een prestatie van formaat. Onderwijs, hij weet het al, want het wie juist er al bekend. Nou is zijn 8e kampioenschap, maar de wedstrijd moet echt officieel aanwezen. Worst ik officieel kampioen wezen, want we kennen het een beetje vergelijken met Marit. Hè? Die wist dat ze kampioen wie, maar moest toch wel even nog die medalrace zielen. Ja, en het toernooi is pas gebeurd wat gebeurd is. En dat geldt hier ik. Dat joeg in het geval van Marit bij u weer dat ik nog een vertraagde dag omdat de medalrace een dag uitgesteld werd. Dat jouwt ik wel weer wat een raar gevoel, want dan weet je al dat je woen had, terwijl het toernooi is nog bezig. Ik denk dat dat voor Grauw nou net het geval is, hè, want het is natuurlijk voor het 1 dag later. Oors dan vorig jaar toen ze nog meer dagen heen dat ze al wisten dat ze kampioen werden. Het helpt toch een beetje de spanning eruit. Je ging toch krek en je zei ze wel van net. Nee, we gingen gewoon die wedstrijd in om te winnen. Maar het helpt krek even wat die scherpe rondjes van de concentratie houden. Dus wat dat betreft zoek ik het liefste zien dat de kampioen gewoon op de laatste dag beslist wordt. Maar Jeroen zei terecht in de voorbeschouwing al. Volledig terecht dat je zo constant zielen, zo goed zielen, zo weinig foutjes maakt. Ja, dan ben je de terechte kampioen. En dat het dan een dag van tevoren is, dan is dat ik een dag van tevoren. Wils, de scootjes nog heel tijd in het laatste rak zitten. En dit gaat starig en starig. En zal het nog straks weer even worden voordat ik de laatste scootjes oer de streek binnen. Maar wij zijn vooral benijd naar de eerste fjouwer. Ja, en we zien nou wel op dit beeld dat de startkotter clear luidt. Ik zie er ook 1 ton, ik denk dat die oren er ook luidt. Dus was toch al voorspeld. Dus dat gaat zeker gebeuren. Zodra Ljout om die onderste tonnen gaat, dan zullen we een schot jaren en dan zal de finishvlag erin gaan. En dan is het vooral even te zien, kan Jereveen dat derde plakje houden ten opzichte van de jouweren. Daar liekt het nog steeds wel op, maar het wordt steeds minder wiener. Het is een mooi moment om de finish erin te gooien. En een einde te maken op deze toch wel hele mooie wedstrijd. Ze willen zelfs bij het starteiland finishen. Maar het hier kast ken bij de orenboppers de ton. Want een soort wisselingen zullen wij grif net meer krijgen. Nee, we zien wel dat het scootje van Grauw toch nog wel een beetje de opmars voortzet. Die was 8e bij de eerste tonnen, daarna is Sander 6e en nu gaan ze inmiddels de snitsers te pakken voor het 5e plak. En die zet ik voort wel de druk op Jouweren. Net van belang voor het klassement, maar we zien wel dat ze de mogelijke wisseling kan nog wezen dat Grauw en de Jouwer nog een beetje een strijd hebben. Maar het meeste van belang voor het totaalklassement is natuurlijk dit rare vlagje wat we hier in beeld zien. Terwijl ze hem nog steeds hingen in het allerlaatste rakje. En we ervan uitgaan dat de finish er zo in komt. En daar kunnen we van u gaan, want het wordt bevestigd mooi. Een hoornsignaal en een vlaggen. Zielt Willem Zwaga. Nou, zijn laatste kruisrakje voor deze wedstrijd. En zielt Albert Visser zijn laatste kruisrakje als SKS-skipper. Maar het god is grut. Ja, En dat geldt ik voor Johannes Meter. Ik al op iedere routebespreking. Water al even afskiën van hem naam. Iedere commissie altijd heel aardig. En die zielde juist er naar de divings. Dus die zal ik maar een goed gevoel afskiën nemen. En zielt op het stuit op een joggende plak. En dan is het ik wil weer eens even een momentje om eens even de hele vloer te nemen van in de positie waar ze op dit stuit lezen. Is Inje Ljouwert. 2 Lemmer. 3 Jereveen. 4 de Jouwer. 5 Grauw. 6 Snits. 7 Zuidwesthoek. 8 Langwaar. 9 Huzem. 10 de Helemannen. Halve Woord zijn. 12 Jennewoord. 13 Drachten. En 14 Akrum.
Ja, en we hebben hier de scootjes van Grauw en Jouwer in beeld. Maar vlak hiervoor, en helemaal net zo heel vier meer, luidt het scootje van Jereveen. En die had nog wel even een zenuwslopend laatste rakje te gaan. Want als Ljout deze wedstrijd wint en Lemmer weer tweede, dan moet Jereveen treden worden om het tweede plakje op het podium in te houden. Mochten die nog een skip verliezen, mocht er nog iemand voorbij komen, dan is het net Jereveen. Maar dan is het Lemmer die maar de tweede plak onderhalen gaat. Hier zien we het in beeld. Ze lezen nog voor. Ze ha ik binnenkant boei. Maar van deze positie hebben ze een hele moeilijke tonnenronding voor zich. Dus ze zullen straks wel rond te krijgen. Maar dan kan het samen zo wezen dat Jouweren en misschien zelfs wel Grauw als treden daar nog een heel soort druk op zetten gaat. Maar dan moet Ljouwer het ook goed rekenen. Want als hij protest terugzetten, dan valt Lemmer er weer tussenuit. En dan valt Lemmer er weer tussenuit. Dan moet ze rekenen van, is dat nou gunstig voor u of is het nou net gunstig voor u? Dat Lemmer er tussenuit rekent. Maar ja, ben je dan consequent of ben je dan ontrekening voor het podium? Nou, we zullen de Ljouwer te vregen naar de tijd. Ja, maar Ljout, als zij dat protest daadwerkelijk inzien en winnen, dan zullen ze sowieso als strijder op het podium staan. Want Snits had net genoeg dingen om daar enige bedreiging voor te wezen. Maar kan ze ik nog tweede op het podium worden? Dat is al je dregen rekening, maar dat is het Gotchi denk ik te liets. Want zij... Ja, dus deze Oh, sorry. Ja, nee, geef me terug. Ja, deze tonnenronding is van belang. Dus alle drie scootjes binnen ook van bakboord naar stuurboord. En ze moeten alle deze tonnen stuurboord ronden. Dat betekent dat die tonnen die ze rechts horen. Maar dat betekent dat Jereveen die moet een bochtmaatje, die moet haast 180 graden draaien. Want die zielen nou vooruit en die moet straks precies gesteld. En die bocht die moet rom. Want dat kost een soort tiert, dat kost een soort wetten. Dus de truc van Jereveen is om nou een zo rom mogelijke bocht te maken, zodat ze onderwind langs die onderste tonnen kunnen. Maar dat is voor hun volle moeilijker dan voor de Jouwer. En die maakt het al iets meer rond. En het is voor de Jouwer weer moeilijker dan voor Grauw. Dus belangrijk is, als je nou op Jereveen zit, stuur hem zo vier mogelijk naar de Jouwer toe. Maak je een romme bocht, zodat ze strak langs die tonnen kist. Doen ze dat net, dan kunnen die orenscootjes heger het volgende kruisrak in. En dan komen ze echt nog wel vol onder druk te staan. Dus van Jereveen hing het de tweede plak in het kampioenschap af van deze tonnenronding. Terwijl we zeggen dat Ljout al haast bij de finish is. En nog steeds, hier jochs in beeld, dat verdomde rode vlagje waar we het de hele tijd door gaan. Het liep het er net op dat er in een oorstalt maakt om die eruit te halen. En dan soorten de druiven willen zoerwezen kennen voor Albert Visser van de Lemmer. En hier zien we het, het Jereveen doet het goed. Die maakt het een soort ronde, die ziet het nog de Jouwer op. Op dit moment kies ik alvast de scoort wat inhalen. Want alle scoort die ze nou inhalen, hoe ze straks nooit de gijp net ervan. Dus dit vooralsnog ziet er goed uit. Ze nemen de ronde die ze hebben. Ze hebben ik jocht om dit te doen. En nu zien we chance, zodra de geek trot midden is en uw bakbord vol valt, gaan ze al een heel stuk inhalen. En kunnen ze vrij snel onder wind zielen. Dus je het achterin gebeuren, terwijl Ljout nog steeds het vlagje in het wand hingen had. Concentratie bij Willem Zwara en zijn bemanning. Zij roeken de stal. En die stal laat jeren. Bij de startkotter die nou weer omtover is, dat finishkotter, de 7 Wolden. Gewetensvraag, Ilke. Als hij het protest net inzint, wordt hij weer vierde. Krijg als vorig jaar. Wat denkst? Ik denk, Willem ik een beetje kende en die denkt, ik zorg net naar het kampioenschap, ik zorg naar de situatie. De situatie weer net goed. In Sineren dan, laten we dat voorop stellen. Het is een duidelijke bakboordstuurboord. Als ik nou aan het begin van de week zit, of aan het eind van de week, of de middenin. Het is een protest. Het had ons hinderd. Het had ons goed hinderd. Wij moesten dit trotten winnen. Ik liet dat protest in. En dat maakt het dan niks uit dat het om het derde of vierde plakje gaat. Zoals dat telt net mooi. Het is gewoon puur deze situatie. Ik denk dat het een principe kwestie is. Of een principe gewoon wedstrijdzielen op de regels. En hij had er te volle hinder van gehad. Maar we zullen het zo zien. Ik vind wel altijd, als je hem dan erin loeken die vlagen, dan ga je even in je rak. Heeg u 2 rakjes de tijd om hem hing je te litten. Dan
moet je zelf ook even analyseren hoe wie het nou precies, hebben het goed jongen, wie het nou zo hinderlijk, even de emotie eruit. Maar als je dan al hele lange rakken met die vlagen erin zielen, dan moet je net zeggen van nou jongens, het is nou omdat het de finale is, als het daarom is, laten we me maar uit Helly. Maar we zullen het zien, want het is nog een paar 100 meter op de finishlijn jongen. En het nou lijkt het, hing het er nog heel tijd en rint er ik net in je neta. En kunnen ze nou hier rustig even omsjen. En krijgen ze hem nog even heel mooi. Voor Willem Zwaga. Het Ljouwert scootje. De hele week al een beetje min op een leer. Rond het jaar keurig aan. Geen geroffel. Maar wel de voest omheen. En de rode vlaggen erin. Dat betekent dat we wat letter als normaal op de definitieve uitslag wacht je matten waar er het op het podium komen. Waar er wist van is, dat is Grauw. Die is kampioen. Super zield, Willem. Dit weer super, hè? Super, ja. Heel die doorvallen, hè? Ja, dat vind ik mooi, hè. Maar wie dat een beetje in de voorste helft is, dan kent dat ik dwan, hè. Dan past dat niemand op die een zag. Dus, Ja, want één keer op de eerste plak roen je hem er een hele lijn uit. Ja, wat skippen zeggen wat topje. Super. Het is een beetje inhouden bleed. Ja, het van de week al een beetje verschieten, hè. Ja, we hebben nou nog protestjes in de Lemmer. Dat zette je hem terug? Ja, die op het podium plakken, muk het wat van. En, hij liet hem gewoon verkitsen. Bakboot, stuurboot, hè? Ja, hij maakt een foutje, ja. Wij schieten hem op en hij traapt het erin. Ja, wat, Ja. Ik lok hem in een foutje en hij doet het erin. Ja, wat kan ik er aan doen? Hè? Dus je zet dat protest terug en dan gist er vanuit dat Lemmer 14 punten krijgt en dan ben je hem te redden. Ja, dat is overduidelijk. Ja, dan ben we te redden. Ja, viel wel een beetje. Hoe viel het? Nou, ik hou er net zo van op die manier. Maar ja, wist ik ben dat ik wat meestal verplichten zou omdat het wel wissel. Dus, maar goed. Dus, het ik met wedstrijd zien. Je moet een oren in een fout lokken en dat hebben we heel mooi in. En we hebben vooruit zield en ja, dikke top. Wist ik heb nog nooit mooi maken dat die als eerste door de finish kwam en dan toch een protest in zin. Nee. Ja. Ik heb wel een podiumplak, dus ik moet dat wel doen. Daar ben ik wel verplicht. Oké, dus we hebben het al een keer. Ik nog wat voor jou. Wat? Ach. Nou, dikke tuut erbij, of net? Nee, hartstikke mist. Bedankt voor alles. Gradien. Ik krijg een bos bloemen van Willem en een bemanning. Dank u wel. Ze wisten al dat ze winnen konden. Ja, de bloemen van de winnaar voor de oud-skiënnemende verslagjouster. Geertje de Vries. Houd op, dit hier haar laatste en wat attent dat je daar nog een tinken kennen. Dat je de bloemen mooi om boord nemen en dan ik nog eerste worden. Ja, dan dwing je het al. En ja, een zuinig handje omheen bij de lemsters. En wij weten waarom dat is. De vraag wie ik, een beetje jongen, hoe vond je zijn reactie van Willem? Want hij zei, ik ben het onder de meesten verplicht. Om welke meesten is hij het verplicht? Ja, dat weet ik net. Ik vind dat hij... bemanning? Ja, bemanning. Misschien wat sponsoren. Misschien het volskip. Maar ik vind dat hij verontschuldigt zich eigenlijk voor wat hij doet. Terwijl hij doet niks fout. Hij zei het in één zin. Hey, we zetten die val. Zij rennen erin. Zij maakten die fout. En dan zei hij, ja, dan vind ik het jammer. Ik hou er net van. Maar ik vind, nee, hij had het volste recht om dat te doen. Hij is zich heel bewust van de strijd op het wetten. Ziek het die onval op. Probeer het ik dat foutje uit te dwingen. Zij maatje die fout. Ja, dat je dan protesteert is alleen maar logisch. Kist hem ik omdraaien. Lemmer die brengt hem in deze positie. Toch net even die straf te nemen, een rondje te draaien. En dan hier die misschien wel zijn. Oké, je hebt hem straf genomen, we gaan verder.
Het mooie officieel net, hè? Nee, het mooie officieel net. Ik denk dat iets is waar je nog een keer een sham had. Want zo'n foutje kan een keer gebeuren, maar je kunt de fout net herstellen. Dus dat is eigenlijk is dat wel zwier. Want 14 punten is te zwier voor zo'n foutje wat gebeurt. En ik denk dat ik die vertwijfeling bij Willem waar komt. Hij is genoeg wedstrijdzieler om te weten dat dit protest is zwier. Maar 14 punten is het net waard. Dus dat hij 3 punten als protestbank hoe hier dit ik dien. Maar ik vind net dat hij zich goed te verontschuldigen voor wat hij hier doet. Want hij gaat ervoor, hij vecht voor zijn podiumplak. Hij creëert die situatie. Zij maakt je die fout. Hij gaat er al vanuit dat hij het winnen gaat. Nou, dat zou ik kennen. Maar nee, alle recht om dit te doen. En dan moet ze, wat mij betreft, heel blij wezen met deze prestatie. Ondanks dat ze nog dat gevoel van dat protest hebben. En hij moet het wel veroordelen. Hij moet het ook wel voor hemzelf. Ze verzinnen dat podiumplak en dan moet ze het hele ding in. Ja, want het is gewoon wedstrijdzielen. En de scootjes die nog on het wedstrijdzielen binnen. Dat binnen Heerenveen, die laat nog heel tijd op een treddenplak. Ja, het weer de Jouweren die weer een hele matige ondertonronding hier. Ik maak het nog wat spannend door te zeggen van Heerenveen daar net goed uitkomt, dan zet Jouwer en Grauw erop. Maar Jouwer hier zo'n slechte ronding dat Heerenveen voor 2-3 lengtes te pakken hier en eigenlijk onbedriegen hier naar het tweede plak in het kampioenschap zielt. Dan jouw sto, de Jouwer mooi dat ze deze winter of waar hier maar eens een keer op tonnenronden oefenen moeten. Want en daar weer Scott voor Heerenveen. Nou ja, die kennen we wel wezen als... die bent tweede. Die bent tweede in het eindklassement. En daar ben ze ik wies mooi. Daar ben ze blij mooi. Het hier van Sietse Brouwer en Harmen natuurlijk ik. Wie dreig mooi het versterren van hun huid. En dan is het ik dreig om zo'n kampioenschap te zielen. Maar als dan toch weer mooi wat minder wedstrijden. Ik een paar hele goede wedstrijden. Nou, het tweede plakje in het kampioenschap zielst. Van zelfs hun eeuwige rivaal, altijd voor hun grauw. Maar dan doen ze het toch heel knap, hè? Ja, en het in het tweede plak is het oor het tweede plak net. Hè. Hier zie je het net meer in. En de Zuiders is een heel verdrietig hier. En dat geldt dan natuurlijk ook voor hun zusje Trienke en voor hun mem Aukje die op volskip zit. Maar terug dit ziel kun je zo nou nog wel even de zin verzetten. Kun je even genieten. En dat je dan genieten kan van zo'n wedstrijd en zo'n tweede plak. Dan zijn dat even hele mooie emoties in zo'n moeilijke periode. En daar klonk het schot voor de Jousters. En die ben ik blij, want die hebben toch een heel mooi kampioenschap zield. En ze binnen heel mooi de lijn omheen te pakken. En we zorgen dat het in het scootje zit. Dus ja, maar even analyseren deze winter. Evalueren en weten wij op trainen matten. En dan hier, nou is het echt officieel. Ik sta bij Albert, die hem nog even bemoeit met zijn bemanning. Want het tuurt met even Del. Albert, ik kom even bij die steen, Albert. Ja, de laatste wedstrijd. En hij is een protestje niet. Ja, jammer. Ik had niet dacht. Ik dacht dat wij op die draaiden. En hij op bak wat ik draai. En ik dacht dat wij op die draaien. Maar ja, hij vindt van het. Dus... hij had dus ook nooit raken. Koers maar vaak net ruitje, maar ja. Dat is zeker agressief ziel of zo heb je dik vol. En nou ja, hij staat te redden, we wel gefeliciteerd. Want toen eerst won naar de protestcommissie? Ik heb wel mijn verhaal vertellen, ja. Hoe ik het beleefd heb, natuurlijk. Dus, nou ja, fijn. En, wij hebben een mooie wedstrijd gezield. We gingen wat waarden in de street. In de street. Dus als ze op zo'n manier graag in de kroos komen, nou ja, gefeliciteerd. Ja, hij zei het ik maar wel, want ik wil op het podium. Ja, dat snap ik, ja. Dus, maar ja, nou ja, ik zal met de volle is iets van sportief ziel, dat ik nog zo'n regel. Dus ik weet wel 20 keer geleden waar die oorlogschippers al een dan hier dat helemaal niks wees. Maar chauffeur, nou ja, gelukkig samen afvlagen. De laatste wedstrijd, Albert. Ja, de laatste wedstrijd, ja. Mooi man. Ja, mooi. Je hebt een mooi ziel. Ja, het is een mooi beestje. Dus, en een stukje dak fietsjes erbij, dan denk ik zelf, het is een mooi beest. Maar vooruit bij je. Zelf zien. We wachten even nou wat er in de protestkamer gebeurt. Maar bedankt voor al die mooie heren. Doe ik. Oké. Ja, dat wie Albert.
Dat wie inderdaad Albert. En ja, daar zie je toch een heel soort soer in. En als het zo maakt, dan jij je altijd een totaal verschillende verhalen van beide skippen. En zo is dat vaak in protestsituaties. Maar ja, we zullen zien wat de jury daarmee doet. Bakboord, stuurboord bin meestal net de allermoeilijkste. Maar het is wel een beetje, ik snap zijn reactie, ik wel helemaal. Want het is je beleeft het sowieso vanuit je eigen standpunt. Hè? Dus de ene zijde het is oerduidelijk en de andere zijde ik ga alles die om vrij te blijven. Dus ondanks dat het makkelijk te verzinnen is, terwijl we hier de finish van Langwaar op het 8e plak. Ja, ondanks dat een bakboord-stuurboord situatie makkelijk is, want bakboord had voorrang. Dien zij wel uitwieken. Ze bleven vrij, dus dan wordt de discussie, gaan ze daar genoeg voor dien? En dat is een beetje, ja, wij vonden van wel, wij vonden van net. En ik denk dat Albert ik heel erg vielt van ja, dit weer net een situatie die 14 punten verdienen. En dat snap ik wel. En dat weer ik de gelatenheid die we bij Willem een beetje zeggen. Van ja, misschien weer is het fout, misschien wel, misschien net. Dat lid we de jury oer. Maar de straf daarvoor, als die daar komt, is wel heel groot. En dat proef ik een beetje tussen de regels terug bij deze twee mannen. Ondertussen is het hier nooit orenskoetje al over de streek. En dan zitten we even Huzem, Jere, Johannes Meter, ik, de skipper die afscheid neemt, had zijn laatste meter zield op het Huzemerskoetje. En dan kunnen we even zien waar er nou nog al hier binnenkomen. We binden er haast vol, maar daarachter, dat is nog een heel eind, hè. Ondertussen hebben we nooit dat jou het als eerste over de streek kwam. Wie het tweede dus Lemmer. 3 Jereveen. 4 de Jouwer. 5 de kampioen van 2024. Geertje voelde erin toen ik het verhaal beginnen voer dat hij hier officieel echt kampioen is. Hier zeggen we het volgens mij zouden ze al shirtjes drukt haar mooi 2024 erop. We weten het net. De Alvengrutte achterop, want het is een 8e kampioenschap voor deze bemanning. Het hier alvast in het plooi voor het publiek. En de bril op en even een groet aan alle mensen die hier op het wetter binnen. De Berenburg ken aan boord, de handen omheeg. En dit is toch een schitterend gezicht. Douwe Visser van Grauw, alweer kampioen. En dan is ik achter hem eindigen. Toch een knappe wedstrijd voor de Zuidwesthoek. Zo is de plak. Zo'n uiteindelijk snits worden. Dat is wel een heel teleurstellende uitslag. Want die had ik een tijdje op koplijn. En daarachter is Langwaar eindigen. Nog eens zeggen we Huzem. En dan komt nou de hele mannen eroon. Daarachter zit nog wat zijn. En Jenne wat die dit hier ik zien valt. Tredje Drachten. En Viertje mat nog ergens roemzielen. Het scootje van Akrum. Dan is Snits toch even helemaal tot het zakken de laatste 2 routes. Hè? Ja, die had 2 vervelende momenten. Eén ging ze van 1 naar 4. En daarna hingen ze dat ze de tonnen krek net helemaal kon en nog 2 keer door de wie moesten. Op een heel ongelukkig moment werd Rossen van Fjouwer ook nog Jouwer en Grout er langs kwam. We gaan net in beeld zien waar de Zuidwesthoek er langs gegaan is, maar een beetje ongelukkig. Ja, wij zijn aan boord bij Jereveen. De nummer 3 van Jood, maar de nummer 2 in het klassement. Ziet ze wat weer in je blid? Ja, natuurlijk. Hartstikke blij. Ja, er houdt van werken. En nou ja, maar alle dingen nou, oude een maand. Ja, dan vind ik het gewoon fijn dat we hier nog 2e worden. Dus hartstikke mooi. Prachtig. Ik doe ze natuurlijk op je huid, hè. Die moest missen, nog maar heel kwartlien. En dan toch zo'n kampioenschap zielen, ja. Ja, maar hij is er gewoon een beetje bij. Hè. Dus we zijn gewoon 2 weken lang in de focus en dan denk je er net vol aan. Maar nou, die ontlading, dan komt alles gewoon even uit. En ja, dan weer 2e, maar de manier waarop
is gewoon hartstikke mooi. Dus ja, daar hebben we dik verzinnen, vind ik. Dus hartstikke mooi. En de jongens, ja, de rust aan boord, het is fijn. En ik ben hartstikke blij mee. Het tweede plakje, heel blij. Kan ik me voorstellen. Ik weet eigenlijk niet meer wat ik vreemd had, want de heeft het al eens zijn. Doe bedankt, hè. Oké. En ondanks alle emoties toch nog zo attent om ik te denken dat het Geertje haar laatste wedstrijd weer. En ik bij haar ben natuurlijk de emoties, want ja, zij had ik altijd mooi leven met alle bemanningen en alle dingen die door de vloer gaan. De grote familie was het wel door haar. En Harmen en Sietse Brouwer, die de hele week mooi de Zwarte Wimpel rondvinden. Gaan wij nog even weer waarom naar het slot. Daar zeggen we wat zijn. Tot de finish komen en de hele wanne wie daarvoor al eindigen op een 11e plakje wat zijn. Dus het zien een hele wanne. Dan krijgen we nou de rachten. Ken die nog correct voor Jennewoord finishen? Ja, dat kennen ze. Als ze de tonnen net rijtje. Ik net het hier van Drachten. Nog wel de Hornem heeg. Jeroen Pietersma. En ik net het hier van Jennewoord. Die hier op het tredje in de plak hoe de streek komt. En dan missen we nog een. En die komt nou in beeld zielen. Dat is het scootje van Akrum. Ik een die-overwinning, maar een hele mooie wedstrijd op wat zijn. En dan nou een 14e. Vertelde het verhaal al dat ze hier een adviseur had. Nou, dan liep het mij Rolf dat ze daar eerst maar eens maar beginnen moeten. Ja, dat denk ik wel. Die extra eigen had je gewoon nodig. Je wilde gewoon iemand had die de hand vrij had, die net bezig goed te wijzen met sturen, die net bezig goed te wijzen met de scoort, maar die gewoon op elk moment omdraaien kan, achteruitje en vooruitje, maar eigen op de wien. We kunnen net benadrukken hoe belangrijk dat het is. Het is eigenlijk voor mij onbegrijpelijk dat er net iemand is. Maar hij zei, ik kan er net een geschikt niet voelen. Prioriteit nummer 1 voor Akrum die nooit door de finish gaat en daarmee ik het kampioenschap voor dit hier eigenlijk afsluit. Prioriteit nummer 1 voor Akrum. Ziek je een adviseur om volgend jaar de extra peer eigen achterop te wijzen. Dan hebben ik het laatste scootje over de streek. Dan neem ik ze nog 1 keer al hier op. In jullie ouwe, 2e Lemmer, 3e Jervin, 4e Jouwer, 5 Grauw, 6 de Zuidwesthoek, 6 Snits, 8 Langwaar, 9 Huzum. 10 de hele maanden, Alve wat zijn, 12 Drachten, 13 Jennewoord en 14 Akrum. Roelof, Tiege, bedankt voor het kundig commentaar. En was jullie takken hier weer waarom als net? Ja, dankjewel dat ik hier zitten mocht. Wat we krijgen onder de reis zijn. Wij reizen ook steeds beter op elkaar inspelen. Dus alleen nog maar leuk om te doen. Ik hoop dat ik de keuzes een beetje voorlezen kan. Want dat vind ik het leukste van het ziel. En als het volgend jaar een beetje past, dan ben ik er heel graag weer bij. Namens alle mensen van Omroep Friesland hier, wij sluiten vanzelf nog net al, maar ik even wel de technici hier op het wetter, de droombeelden, de cameramensen en alle woorden die je mooi vandaan had, een hele grote inspanning leveren. Een patchje aan. Wij hier naar de reclame en na de reclame dan neemt Arjen de Boer even de wedstrijd terug. En zal ik jaren dat hij al wat meer weet over de protesten. Maar dat zou dan wel heel snel wezen. En wij gaan eruit. Na de reclame, Arjen de Boer. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranje Woud, Rabobank en Hayema Hielkema. De Iepen Frieske kampioenskippen Scootjesielen staan op het punt van beginnen. En Omroep Friesland is er alle dagen bij met het IFKS Journaal. Met alle dagen een verslag van de wedstrijden in de Grutte A. En daarnaast doeken we in de verhalen uit de vloot en stappen om boord bij bijzondere deelnemers. Het is alle dagen te zien in het IFKS Journaal van Omroep Friesland.
Jespers, ja zeker kan hij er wat meer hebben. Die neemt de leiding goed. Sneun bij Omroep Friesland. Het Fries kampioenschap vierleppen in Wezen. De hele middag op radio en internet. En van 1 uur aan live op televisie. Simmer in Friesland. We komen eraan. Ze zeggen ze wel eens de beste stuurlui in een wal. Nou, liet dat maar eens zien. Maar ja, dan draai je je eronder. Ja, en dan pak je op dit stuk van zaken net volle mei. Wist u waar het eerst door de streek komt? Je zal nooit Scott verklinken. Doch mij onder de scootjepoel. Voor sinds alle dagen dat de zielt wordt de uitslag. Ik vooral die stoelje die te krekt wat minder doel hebben. Ai, ik kan wel zeggen, nou, doei. De scootjepoel van Omroep Friesland. Zorg op omroepfriesland.nl/scootjesilm en doch mij. Simmer in Friesland. We komen eraan. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Ljouwert wint de finale dag hier op Snits. Maar Grauw is de grote winnaar. Douwe Visser voor de 8e keer kampioen van de SKS. En volgens mij is de commissaris nou op het scootje van Grauw. Nog net helemaal. De commissaris die rint mooi een dienblad in de vorm van een zwet. Stapt er nou op het scootje. Hij zit bij Douwe Visser. Op en ei, hartstikke mooi. Goed, je bent er op deze dag. Dat vind ik altijd wel hartstikke leuk. Ja, de mooiste dag in mijn temoertje zeker. Absoluut. Nou, van het lok weten. En tjoch, hè? Dank je wel. Ik zal even verder. Ja, Douwe Visser heeft een vleugeltje, je dat leuk. Ja. Mooi Berenburg, die kan je net del zetten, het moet hij niet een keer naar binnen. Ja, daar heb ik geen moeite van. Lekker? Een goed Berenburgje. Hij smaakt het goed. Hij komt binnen. Ja, mooi zo. Nou kijken net meer maar morgen nou, dus best zo. Ja, het is al de 8e keer dat de commissaris aan boord komt. Ja. Mooi die Berenburg. Ja, ik word nog alcoholist. Ja, maar het is hier keer per hier, hè, dus dat redden we heel goed. Ja. Hoe wie het Jood? Nou ja, ik denk voor het publiek weer een geweldige wedstrijd met alle wisselingen die we zoend hebben. En wij begonnen krek net lekker. Wij tochten even nog, we kwamen eerst bij de boei, maar toen kwamen we voor de bakboordskip. Daar konden we net verlangs, krek net. Hoe zien we eerst aan de boei komen. Toen kwamen we wat in de griebes. En we hier hem net 100% onder praten het eerst. Dus ik geloof dat we 8e lijn hebben, zo en 8. Van daaruit ben we nog weer naar het 5e plak waarom skarrelen. Dus ja, we hier lauwer een ooreinde. Maar aan de andere kant zei dat ik weer precies hoe moeilijk het is en dat er niks makkelijk is. Maar het belangrijkste vind ik dat het publiek en een geweldige ontknoping ik was het van dit kampioenschap. Wij winnen het, gelukkig. Dus wij hier in het net zo volle pine van alles. Maar dat weer wel weer geweldig spannend en het is jammer dat het aan mij een protest. Weet ik net, ik weet er net zo volle van, maar dat het wijzen moet. Joet. Maar ja, aan de andere kant, fout is fout en goed is goed. Dus het hoort er ook bij, hè? Ja, de best alweer heel rustig om te analyseren. En hem juist het feest al viert? Wij hebben juist, dat doen we eigenlijk nooit, ben we in de Lemmer Lisenblauw. En hebben we even de prijsverdeling mee maken. En we hebben om naar de Hydra. En daar hebben we een heel leuk feestje gehad met onze eigen bemanning. Maar niet te gek, want we wonen Joet wel de koppen bij. Jammer dat het net beter lukt. Dus aan de andere kant weet ik wel mooi, want het wie wel de nummers, nou 2, 3, 4 en 5, die geweldig met elkaar strijden hebben. Dus wat dat betreft vind ik wel mooi dat wij daar net tussen zitten te wrakselen. Ze het zelf uitvechten moeten. En nou ja, wij weer er op lijst haast weer bij. Dus we hebben wel een mooie wedstrijd vinden. Maar ja, best genoeg. Best genoeg. Ik wil ook eventjes nog naar de orenbemanningsleden daar even zien wat de commissaris docht. Waar is de commissaris? Is die
voorop. Ja, die tut het nou. De vrouw van Douwe, Aleida Visser, die krijgt de lokweeske van de commissaris. En die krijgt ik een berenburgje. Ja, en zag je dat dan, hè? Dat, als je kampioen bent, dan komt de commissaris. Mooi berenburg. Dat je het zag bij het scootjeszeilen. Ik wil ook even naar de commissaris staan. Even jaren wat er bepraat. Mooi, Aleida. Ik kom er even bij met de microfoon. Ja, commissaris, kom er maar bij. Ja, heb je ook een beetje genoten van deze 14 dagen? Ja, geweldig. En het mooie is, dan best maar gasten op het wetter. Daar binnen mensen dan uit Holland die zeggen van... Wij wisten niet dat Friesland zo mooi was. Hè? En die krijgen dan ook een stukje mooi van uw cultuur en traditie. Dus en wij binnen op alle dagen hier west. Alleen nog op het boetewetter komen wij net maar het steertejacht. Maar het was gewoon één groot cadeau. Dus het was voor mij ook één groot feest 14 dagen lang. En Joost steen al heel vaak op dit scootje van Grauw, hè, om de Berenburg uit te delen. Ja, nou dat is toch prachtig. En de schipper had ze niet zo zo en ik zeg je ook graag altijd op deze dag. En ja, dat begreep ik wel. Dat is hartstikke mooi. Het is echt een complimentje hè, aan de schipper en de bemanning. Dat ze op een nijder in slagen binnen om eerste te wezen. Chapeau. Maar zoen je net eens op een oorskoetsie die Berenburg uitdelen willen? Maar dat past mij net zo'n oordeel. De beste moet winnen. En dat is op een Nijgrauw. En wat ik wel leuk vond van dit hier, dat er eens een keer orenwinnaars bij wien. En dat wat dat onbelangrijk wat spannender weer. En dat is natuurlijk mooi voor de wedstrijd en voor de zielerij zelfs. Maar het past mij net om een oordeel te houden. De beste die moet winnen. En dit is een geweldige skipper, maar een goede bemanning. Een prachtig schip. Dus het is hem van harte gegund. Mooi, dank u wel. Ja, die. Arno Brok, commissaris die de Berenburg u deelt. Er staan nog 2 op. Er zijn nog 2 mensen die een kraaien kennen. Ja, dat zei Geertje de Vries. Zij is dus bij de winnaar. Dat is Douwe Visser van Grauw. Maar ja, daar zie je het eigenlijk de strijd net, hè Jeroen? De strijd zie je echt van, ja, waar komen er nog meer op het podium te staan? Er zijn nog 4 scootjes. Ljouwert, Jereveen, Snits en de Lemmer. En waar zitten dan voorin? Krijg die scootjes. Ja, precies. Dat was het mooie. Die konden nog strijden voor plek 2 en 3. En ze zaten met z'n 4 voorin. Dus ja, we wisten eigenlijk gelijk wel, dit wordt een hele mooie wedstrijd. En dat wie het hek? Ja, het was een hartstikke mooie wedstrijd. En eigenlijk was het vanaf het begin dat, we kunnen het over de start hebben, maar eigenlijk rond de eerste ton zat Lemmer voorop. Sneek 2, Leeuwarden 3 en Heerenveen 4. Waardoor er 2 schepen tussen zaten. Dus Lemmer was virtueel 2 en Heerenveen 3. En het bleef rondenlang bleef dat zo. En uiteindelijk, toen door een aanval van Leeuwarden. Ja, maar na een uren hier ik het gevoel van, nou het mooi west, hè, want nou ben we 4 nog van de rest. Ja. Nou zetten we de onval in. Ja, nou Willem die is nogal van aanvallen. Willem Zwager van Ljouwert. Willem Zwager. En dat vind ik ook mooi. En dat deed hij ook in het kruiswerk onder te Herne. Hij ging een paar keer overstag. Sneek en Lemmer gingen met hem mee. En Sneek en Lemmer die hadden al een bakboord stuurboord. Waarin Sneek Lemmer niet meedraaide en hem klem zette. Het liet hem een beetje gaan. Toen kwam een bakboord stuur met Lemmer en Leeuwarden. Waarover het protest ook is. En het verbaasde eigenlijk dat Lemmer daar niet achterlangs ging. Want Lemmer lag over het stuurboord, die moest wijken. Als hij er achterlangs was gegaan, met goede gang, dan hoop je in ieder geval de volgende keer dat je elkaar ontmoet, ligt Lemmer over het bakboord. En dan heb je nog een kans, als jij die overstag beter doet dan Leeuwarden, dat je hem weer terugpakt. Ja, en nou zet hij hem terug, hè? Nou heb je de reden vlagen. Nou heb je ja, precies. Dus, en je draait hem. Ik heb de situatie niet goed gezien, maar ze draaien hem voor de kop volgens mij. Waardoor die situatie die komt. En dan zet Leeuwarden dat protest. Ja, nou ja, en dat is echt zijn goedrjocht. Het goedrjocht van Willem Zwager. Zwager zei het zelf van, ik lok hem in de val en hij traapt het erin. Ja, nou zo is het. En ik vind ook goed dat hij doorzet, want je bent heel lang aan het trainen. En dat doe je niet om op de laatste dag je podiumplekje weg te geven. Nee, want het gaat echt om podium. Ja. Een 3e plak of een 4e plak. Ja. En we weten vorig jaar, Ljouwert op 1/10 missen ze een 3e plak. Waren ze uiteindelijk 4e. Ja, dat wil hij net nog een keer. Ja, precies. En dit is ook het gekke is ook dat de enige manier voor Leeuwarden om nog van Lemmer te winnen, is als hij eruit gaat. Want ze zaten te ver voorin. Op punten konden ze hem niet meer pakken. Dus ik snap helemaal dat hij doorzet. Ja, dat is ook de reden dat je nou op 2 scootjes lezen. Het scootje van Grauw en het scootje van het Jereveen.
Ja, Lemmer leidt je net, want ja, we wachten alle jaar nog op die uitslag van dat protest. Dat is ook de reden waarom de nummer 3 hier nog net leidt. Is het de Lemmer? Normaal gesproken is het de Lemmer, behalve als ze het protest verliezen en daar liekt het op en dan wordt het toch Ljouwert. Ja, precies. Ja. Maar Doof is het dus het is het goede jocht. Hij maakt het zien verontschuldigingen, wil hem zwaren, maar dat is nergens vernedig. Nee, er is niks aan om zo te eindigen. Voor niemand niet. Je wil je liefst een biertje opentrekken en het is klaar met de serie. Je wil niet in de protestkamer zitten, maar je moet het wel doen. Ja. Wat hij zegt, ik moet het ook wel doen. En dan het sentiment van het is de laatste wedstrijd van Albert. Onzin. Als je dit door elkaar heen schuffelt en dit had de eerste wedstrijd geweest, dan had niemand erover nagedacht. En omdat het de laatste wedstrijd is wel. Dus dat is niet waar. Dat moet je niet doen. Je doet het voor de competitie, ben je een heel jaar lang ben je erop aan het trainen. En dan moet je dat ook pakken, weet je wel. En voor Albert Sneu, ik bedoel, het is hartstikke mooi als je je laatste wedstrijd wint. Dat zei toch maar een glimlach, want dat is Jim Wolslagen ooit bij de IFK's, bij de Eelkje 2. Ja, dat hadden wij vorig jaar. Ja. Maar goed, dat had ik Albert ook gegund. Maar ja, helaas was het niet zo. Nee. En nou, want ja, wij zitten natuurlijk net in de jury. Maar nou denkt wel van, ja, dit week gewoon een fout van de Lemmer. De Lemmer krijgt 4 punten. Ja, ik heb de situatie niet. Op het water was het te ver voor mij. Kon ik het niet goed zien. Ik heb het op de trekker nog even nagespeeld. En daar kan je het ook niet super zien. Maar daar leek het alsof Lemmer voor de kop van Leeuwarden draaide. Die daardoor moest uitwijken. Maar goed, dat is een aanname nog. Een klein telefoonschermpje, dus dat weet ik niet goed. Nee. Ja. Dan het tweede plak. Het tweede plak hebben we het eigenlijk net heel bot doorhoorn. Het scootje van Jereveen. Ja, die het vooral in de tweede week het heel goed dien, hè, Sietse Brouwer. Ja, ik 2 keer op de Lemmer in de Lemster bij. Het heel goed dien, maar een valse start zelfs. En dan zielen. Oh, ik jij nou krijg dat we naar de huldiging gaan. We moeten nou naar de huldiging. De huldiging van Douwe Visser van het Grauwse scootje. Voor de 8e keer kampioen van de SKS. Ziel. Het is Safvolle meer dan alleen maar een wedstrijd. Het is Safvolle omheen. Wat voor u heel belangrijk is. Het is zo wichtig dat alles wat te krijgen heeft met uw scootjes en alles wat te krijgen heeft met hoe wij het scootjesziel beleven, dat we dat mogelijk gewoon in stand houden kennen, dat is prachtig. En daar doen we elke keer ons uw stilkende best voor. En 16e keer nou together met de bemanning van het Grauwse scootje en de skipper Douwe Visser op het voordek. En is het tijd van de hyperbere huldiging van de kampioen. Je moet zien dat er een wedstrijd op het wetter werd en nodige wisselingen wien. Hartstikke spannend. Grauw iets wat in de midden moet, maar rustig gewoon naar voren scoort. Maar daarnaast band iets strijden, want dat komt nog ergens om. Op plak 2 en op plak 3. En helaas, kunnen we nog net definitief sissen dat plak 2 en 3 waar dat binnen. Maar dat heeft te krijgen met het feit dat jouw het scootje maar een protestvlag hoe de finish gaat is. En die heeft een protest in de Lemmer in de bakboord-stuurboord situatie. Op dit moment zitten de jury en de zieleriën bij elkaar, daar in de starttoer. En behandelen zij het protest. En wij hopen uiteraard dat ze zo gauw mogelijk dat protest de oude ronde kennen. En dat we dan ook duidelijk hebben wat nummer 2 en 3 is. Wij zeggen je wel het feest scootje lezen, het scootje van Jereveen. Wat een grote kans zet om een plak 2 te eindigen uiteindelijk. Laten we dat dan beschrijven. Maar helemaal 100% is dat nog helaas nog net. Maar ja, je ziet het. De kans is groot dat ze het worden. En dat moeten we helaas dus nog even afwachten. Maar wat echt 100% duidelijk is dat wij hier een winnaar hebben. Het Grauwse scootje van Grauw. Graag een groot applaus. En dan is het nou tijd voor de uitreiking van het zilveren scootje. Het scootje waar het alle om draait. De grote hoofdprijs bij het SK Scootjesil. En dat wordt uitreikt door de directeur van de Rabobank Jereveen, Rob Leijzinga, namens de hoofdsponsoren. Rob Leijzinga. Het is echt een prachtig kampioenschap geweest. Ik ben vanmiddag het water op geweest. Ik heb genoten van de wedstrijd. Supermooi, mooie traditie. En voor jullie het zilveren scootje. Wij hebben de 20 kilo ouwhellen van dier, dus dan kan je hem iets beter tillen. Dat scheelt even. Nee. Dat is net sterker worden. Het is echt lichtere prijs.
Nou ja, bij het uitrekken van deze prijs is er een aankomen aan het SK Scootziel. Wij zullen jullie in de tenten, Malkoor, uiteraard nummer 2 en 3 huldigen. En ik de rest van alle scootjes, we doen het maar 14 scootjes. En we doen dat uiteraard machinaal. En ik dank Jim als publiek dat je u samen gesteund hebben. Uw scootjes ik zou steunen, elke keer weer. Blues volgen. En help u zich om dat scootjesiel voor de langere toekomst te bewaren. Ja, dat zei René Nagelhout. De oerhandiging van het zilveren scootje, dat is dus een feit. Alleen nog de nummer 1, Jeroen. Nummer 2 en 3. Nou ja, Jervin weten we wel. Maar ja, de lemmer, dat weten we dus nog net. Of de lemmer of Ljouwert. Ja, dat wordt nog een protest. En als de jury dat doet zoals ze met meerdere protesten gedaan hebben, dan tillen ze het over het weekend heen. Dan kunnen we nog even wachten. Dan wordt het dus nog even. Maar één ding is zeker van, Grauw is kampioen. Douwe Visser van Grauw voor de 8e keer kampioen. Echt lokweeske proficiat. Dankjewel Jeroen voor die kundige analyse. En ik zou zeggen, graag ont de volgende keer. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Nieuwnieuw.com Dronrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf